Ik kom de tijd wel terug. Jawel, hè? Ja, dat is nog genoeg. En ik heb nog van alles dus meegenomen, dat heb ik nog de shit. Maar, wel Maar alleen nog als je denkt van, dat maar even doen. We zien het wel. Ik vind Ja. het nou al zonder hulpmiddelen al heel boeiend. Ja, nou mooi. Nou ja, dat is alvast leuk. Ja, nou? Ja. Ja, maar ik heb ook een heel lang leven al rond, dus dan heb ik eens wat te vertellen natuurlijk. Ja. Maar Ja. dat dost dus net. Wat? Maar dat dost dus net in. Nee, dat hebben ze wel vaker gezegd. Van, de kist wel bij de eerste gedichten wie dat ik zag. Ik heb nou mijn eigen dichtbundel, de laatste heb ik meegenomen. Ja. Nou ja, dan kan ik misschien ook een paar iets lezen. Ja. En, Zullen we weer ophalen. Wat een service, hè? Heeft zo nou ik alles volgen ken, of dat is dat net? Ja? En wat vies ervan? We praten van de wijze even. Wat zei hij? Maar had de regering ontdekken waarschijnlijk. Dat zijn we zeker hoe het eruit ziet. Ja? Geef maar even een keer dat mooi achtje. Ja, Dat zullen wij elkaar ik- straks horen. Ik dan mijn jas even hoor. Ja, wat had dat? Oh ja. Oh ja. Het is nog mooi waar, hè? Ja, kom maar even. We gaan je het zenderke heen. Wat? We gaan je het zenderke heen. Het zenderke ga je. Ja, was dat Ruud, hè? Ja, dan vervangen we de batterijen even. Let Martin dat even waar, die weet wat het ding Kom maar. stapt had. Nee, maar hij vreegt mij dat ik dat wel doe. Was het Ruud, hè? Ja, door we daar wel even. Kom maar. Ja. Hier, door we daar wel even. Kom maar hier. Oh. Doe eerst je jas aan. Zo. Waar zette je hem dan nou? Kom maar. Leg het je even zien. Ja, dan ga ik meteen even naar de wc. Zegt hij, hè? Ja, Tot straks. mooi, ja. Kom maar. Mooi. Ja, dat mag nog maar even van in het juster. Hé daar. Was wie batterij gehad? Oké. Hè? Oh ja. Ja. Ja, ja. Waar mag daar niet meer plaats? Die camera 6 zou je zetten. Zo, ja. Ik ga vastpakken. Ja, dat kan ik even niet bij doen. Timo, dat was ik mij bij weg. Ik spotste dat het net kon, maar ik heb niet zo verder lopen omdat het allemaal zo weer smerig is. Dat rijdt dan. Oké. Ik denk, ik was dit terug. Ik had het net op, want het is volgende aan niet meer komen. Dus ik volgende aan gewoon echt wel voor. Ja, mooi. Fijn. Leuk weer. Hou al je. Hoe hou al je? Dat zijn reacties van Herman. Ja, hè? Ja. Deze die heb ik door de warm over. Ja, hè? Mooi. Ja, ook leuk. Zullen we 3 filmpjes doen? Dan doen we 3 handen. Ja, doe het. Ja.
Ja. Ja. Je had hem online staan. Serieus? Wat leuk. What people is nou ook bekend.
Ik red het wel, ja? Wie is dat alweer? Mooi. Ja, de rust is voorbij. Ja, potverdorie. Ja, Ik dacht, die neemt even haar vrijheid en die bloot even lekker voort. Maar dat doe je ja niet zo. zo is het net. Ja. Nou, het mij wel, van mij wel, ja. Nee, hè? Ik Kom heb lekker. het net zo dat ik haast ga om verder te gaan. Nee, hè? Nou, nee. Ik vind alles best. Ik word hier even wat zien laten. Ja, soms ben ik heel makkelijk. Ja? Eigenlijk wel. Ja, Volgens mij is het altijd heel makkelijk. ik ben nu over het algemeen net lastig. Nee. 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 Maar ik lees van een week nog dat boek wat ik weer waarom vond. Ja. Werd ik al die, van de 80 jaren, al die verhalen over de vredesbeweging ingeschreven. Daar werd ik niks meer van wist dat ik dat dien hier. En dan stier ik een verhaal, of heb ik dat nou verteld al? Van, want ik weet niet of ik dat hem vertelde of die vertelde. Van, it's so good to have a good day. Ja. Dat ik een jurk stier te passen, of heb ik dat al verteld? Ja. Oh, dat heb ik al Ja. verteld. Ja, dat vond ik wel zo prachtig. En dat Dat ik Herman dat nou zei... weer vond. Ja, dan was ik een hele dag van mij Ja. al in de gewoon. Ja. Ja, ik dacht al, het heb ik vast al verteld. Ja, Ja. ja dat vond ik wel zo prachtig. Ja. Ja. Dat komt hij nog net zo heel vaak, dat dingen kwijt bent. Maar Nee, maar dan weet ik net meer aan waar ik het verteld Nee. heb. Ik weet nog wel dat ik het Joert verteld had, maar nee, dat heb ik wel vaker. Ja. Maar dan komen meestal, ik vertel dit wel even, maar sinds het als ik het aan jij aan je verteld heb, ja. Nou, dat was er wel. Baals dan ik als dat denkt van... Nee, dat vind ik helemaal niet slim. Dat hoort er gewoon bij? Ja, dat hoort erbij. Ja. Dat weet ik net meer aan waar ik dat verteld heb. Nee. En dat krijgt natuurlijk ook als geregeld. We hebben toch vrij veel bezoek hebben we wel. Dus dan heeft dat wel eens. Ja. En vaak mensen met dezelfde interesse. En dan praten we. Ik hoor, waar is dat? Zal ik die eens vertellen? Wat Oh. is die verhaal even nog? Oh ja. Ja. En je hebt dat mij noemen. It's a good day to have a good. Ja. Ja? Ja. Mooi, hè? Ja. Maar dat is toch een soort om scherp te blijven in de eerst? Ik dacht het net daarom. Nee. Nee. Het gaat zo, het gaat, ja. En fysiek? Best mooi sport Nou of ja, maar beweging nee, bezig? ja, ik ren waar dus altijd te dik uit. Nee, en dan ben ik verder de hele dag thuis. Op de eind van de middag ging ik altijd even uit. Wat skippen of dus. En ik ben ik ga nergens heen. Ja, in de stad wel, bij mensen dus om Ja. te zitten of zo, maar ergens heen. Nee, eigenlijk net. En de band die komen altijd wel bij mij. Ja. En dus ik ken wel. Maar ik is net naar een sportskwalen of zo, of naar fysiotherapie nooit om... Daar hoor ik helemaal net van. Nee. Maar dat is dan Ja, als wonderbaarlijk. band wel, maar ik weet je op een boppenhoes, dus ik ben altijd de treppen op en down. Dat scheelt. Ik heb wel 100 keer op een dag die treppen op en Ja, down. ja, De dat onder in de wc, boppen, slipkamer. En hoe vaker je naar de wc-maten, dus hoe sterker je wordt. Ja, dat is heel mooi. En het is het Ja. ouderlijk hoes van Herman, van mijn Oké. man. Het zien Heid het dat hoes eigenlijk bouwt, dus dat Ja. is prachtig. Ja. Dat is heel leuk dat dit daarbij En hoe lang is er nog blijven kost zelf in? Denk dat ze wel eens weet een ik ei? net. Het is krek als dat ik toen ik een man van de Roomse Cerkenbuurs in Bos die besteed zag voor hier. En wonen ze een boek schreeuwen. En Ja. of ik in de redactie zitten worden. Ja. Nou, ik geen nog om. Ik zei, ik stel er te vier van ouw en dan heb ik geen nog om. Dat al die te beschreeuwen, die verhaal van de Cerken. En, ik zei, maar ik wil wel een paar mensen interviewen als je hem dat leuk vinden. Ja. Van wat conservatiever, wat modern, oud en jong. Nou, dat goed. Ja. Nou, en dan heb ik dan een man, dacht ik, Sietse. Ik denk, die moet ik hebben. Want Sietse die leidt er altijd, wil je dit opnoemen? Alles wordt opgenomen, dit ik. Oh. Ja. Nou, dus dan moet ik maar net een naam nemen. Ja, dat Een zit- man? Ja, een Ja. man. En die best wat te vertellen heeft met Ja. die oude Halsjongen. Ja. En ik denk, die moet ik hebben. Ja. En, dus een van de vragen die ik heb stelde van... dat is een man van die zal altijd zijn hele leven zaten. Dat zal ik niet zeker keer. Van ik zeg, de hele entourage, de muziek en de liturgische gebaren en alles vindt hij prachtig. Ja. En maar hij had een heel soort kritiek verder. Ja. En dan zeg ik, en hoe denk je nou dat het mij de kerk verder gaat, Ja. zei ik tegen hem. Ja.
Oh, hij zei... En dat vregen ze hem omdat dat zijn stem eigenlijk nooit gehoord wordt. Ja. Ja. Nou, en hoe zei het er? Hij zei, maar die eik die we hier hebben, zei het er. Ja? En hoe Bisschop ze het- Eik? En hoe ze het dan in Rome doen. Ja? Heb ik het nog op een hier of 20 gezegd. Ja? Ja. En Dus nou zei ze nou, hoe lang ik denk dat ik dit nog volhoud. Nou, dat denk ik Ja, dan nou, aan hem dat hij zei, ja. Nou, dan heb ik het nog op een hier of 20. en haast ooit van je eigen leven denk ik op een hier of 20? Nou, nee, dat weet ik niet. Is het een vraag die wel eens bij die speelt? Van hoe lang ga ik eigenlijk nog? Nou, ik ben er net altijd mee wandelen, of heel vaak net. Maar ik weet wel, ik ging er vanuit, dat ik mij het laatste pad van mijn leven ondergang ben vanzelf. En dat is heel realistisch om dat te denken vanzelf. Maar dat denkst denk ik wel eens 2 jaar, 4 jaar, 10 jaar? Nee, dat denk ik net. Ik Nee? zeg wel, nee. Ik denk, ik zou morgen van de trappen vallen kennen. En dan zei het u oom en dan zusje. En dan gaat die alarmhorloge eigenlijk kapot. Dat is er niet dat soort dingen zijn. Daar hebben we niks aan. Dan ring je hier en maak je een dat horloge. scenario's dat meteen Ja. in zijn kop. Ja, Zusje, zei hij, dan gaat dat horloge. Dat is altijd om, dat gaat hem eerst als eerste kapot. Ja, lachen om je eigen einde. Ja. Maar denk je wel eens een van Nou, ik hoe weet lang dat, en hoe? ik denk, het kan morgen gebeuren. Ja, maar En hoe het gebeurt? ik denk meer dat ik net uitsjog en onder de auto kom. Dat denk ik eerder. En van de treppen vallen. Hoop dat ik. Ik bedoel, denk dat ik naar als een En voorkeur dan van hoe het neem ik me gebeurt? voor om heel goed op te letten. Want ik wil eigenlijk wel verder. Ik van mijn huisarts opgeschreven wat ik al helemaal wil. Dat heb ik eerst op mijn bel lezen litten. En die zei, nou, dan ben je de rest wel een heel soort mitsen en maren. Ja. Ja. Het maakt net samen. Ik zei, want wat zal Ian, als ik nou morgen bewusteloos op een Gisbert Jaapiksleden lees, Ja. wat zal dan vaststellen wat er met mij te redden is? Ja. Dus toch eerst maar, als het vlug kan, altijd reanimeren, zeg ik, als het snel kan. Ja. En dat was maar net. Nou ja, zo is het gewoon. Maar Ja. hast een voorkeur? Hoe Nee. moet het gebeuren mag? Nee, maar ik hoop je al dat het net dat het echt voor oren van de Urbanus staat, dat het net een dramatische slot wordt. Maar een beetje mij helpen, dat mij van mij wel. Ja, Om er een einde aan te krijgen. Hoopt het weer voor oren. Ben zelf wel Ik net belangrijk, vanzelf. Achie. Maak het jezelf wel net belangrijk. Ja, maar ik speel hier wel een rol erin. Ja. En die litten ze mij ik van. Het is net zo dat die band dat zeggen wat ik dan dwam had. Nee, maar dan had ik daar vrij. Hoe is dat Maar laatst? ik wil er eigenlijk wel rekken mee houden. Maar nee, ik zou zelf, ik leef willen dat het net een dramatisch en lang slot wordt. Nee. Een Het hebben hartstilstand. mij mijn hart en mem ik het mij maken. En, Hoe ben je gaan? Wat? Hoe ben je hem hard en mem gaan? Nou, mijn mem is heegstens 2 weken wat ziek geweest. En meer ik net. En toen wist ze dit. Ja. Die weken gewoon ten einde. Ja. Maar eigenlijk hoe oud is niks, die wel? niks op. Die is 80. Oké. En mijn hart is zo'n zondag. Dat weer heel slim. Maar die heeft heel graag nog verder lebje wil. Ja. En ja, operatie, dat is net goed slagen. En, nou ja, toen, dus met een lang lijden het er net op. Nee. En Herman ik net, wat dat betreft. Nee. Ja, de hele proces het wel lang worden. Maar het feitelijke, Maar het nee. echte fysieke lijden. Nee, Dat niet voel maar. wat om aan te schermen, net om aan te schermen wie of zo. Nee, absoluut niet. Nee. Nee. Dat is triest. Wat? Dat is triest. Ja, dat is zeker. Zeker. Dat is echt geweldig. Ja, dat zou echt heel dreig worden kennen. Maar ja, ik heb geen euthanasieverklaring opgesteld, maar, maar mijn huisartsdingenopera, die vindt het goed. Die vindt het wel goed wat ik opgeschreven had. Ja, maar wat had er opgeschreven? Is dat een soort van semi-officiële verklaring van nou, ik had lezen dat je hem dit of dat nou, wat ja, mee maar doet? ik hoef net eindeloos te leven, dus ik hoef net alles, niet altijd hoef ik een leven houden te worden, nou, wat is, maar u Nee. het er wel maken. U bent wel. Maar wat zit erin? Nou, van net ook al denken van, oh, dit zou wel een hartaanval wezen, of weet ik het wel. Van, je weet het toch samen net? Nee, dat is Als ik het zo. even kan, Maar probeer haar nog te mijn redden. huisarts had er geen commentaar op hand dat er zei, nou, dat is, nee. Maar het boodschap weer jouw Achie net te gauw op. Het net ook al, nee. Nee. Maar ik heb dan heel soort te dwan eigenlijk. En, stel je nou voor dat dit nieuwe boek weer ergens nog wat is, sjocht. Dan moet er dan nou En hij aankomen. denkt ik dat dit een dikker boek worden kennen, die oren. Dat vind ik wel mooi. Waarom, dat weet ik niet, maar dat vind ik mooi.
Nou ja, dat zou toch jammer zijn. En daar ben ik al een hele eind bij. En dan daar had hij hele goede opmerkingen bij maken. Ja. Dat vind ik leuk. Denk ik dus, ik ben nou eerst even... Het is 18 dat ik nou bijna helemaal in het Nederlands moest zetten. Dat is mijn bepaalde bedoeling. Daar heb ik het nou dus net over, waarom, maar goed. En Dat was gewoon in het Nederlands uitbrengen. weten we ik zeker of dat, net zeker of dat 40 uurtje jong werd, maar dat heb ik nog haast al. En dan ging ik weer. Dan heb ik wel weer zin om met het orenverhaal. Ik mag graag dan weer met nieuwe dingen beginnen. Wist ik hastiger, omdat het wist van, nou ja, 20, 30 hier red ik net meer. Nou, Maar ik wil nog wel 20, 30 boeken schrijven. Wist ik hastiger? nee, ik weet nou al dat ik nou net met 30 boeken schrijven zal. Hoeveel wel? Maar de Blauwe Toer die zou graag willen dat ik nog een stuk schreeuw voor haar. Van een liedstick voor een peerpersoon. Nou, in ieder geval, het mag wel wat langer, een hele jong worden, maar van een peerpersoon. Maar wist ik hastiger? En nou, wel een beetje van... Nou, nee, ik schreeuw net hastiger. Maar ik denk wel, ik weet net of ik dit boek helemaal ook krijg. Ja, dat weet je nooit vanzelf. Hoe ouder je wordt, hoe meer kans erop is dat het net slaat. En dat toneelstuk, toen dacht ik voor de eerste keer, ik zei... ze hier zelfs een idee, werd ze dan graag hebben. Ik zei dat maar altijd waan. Het kan best heel leuk zijn, ik dacht het net, zei. Nou, dus dan hebben we praten. Ik zei, ik wil het nou eigenlijk net. De peer hier dat ik nog te leven had, laten we daar nog maar vooruit gaan. En ik weet net hoe lang ik goed bij de Hollablo. Van wil ik eigenlijk toch mijn oorslagdingen ondergaan. Nou, dat snapten ze. Ik had een heel goed peteer gehad. Ja. Van, ik zei, zeg eerst maar of je hem net een oor vindt die dit van hem. Ik wil best verder met hem vastzetten. Of als je hem er wat aan hebben en je willen dat, dan wil ik er wel met je moet praten. Dat wil ik wel. En of er mij ideeën komen, maar zeg eerst verder zelf. Nou, dat doen ze nou. Dat doen ze nou. Nou, dat gaat dan ik heel goed. En dan denk ik, dat heb jij er net zijn. En dat zei ik nou. Ja. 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 Dus het wordt nou staan gewoon een keer tijd om wat eigen keuzes te maken, zeg maar. Nou, in dit geval deed ik dat. De eerste keer dus weer dat ik echt dacht, nee, dit... Ja. Nou, maar ik kreeg dadelijk besluiten. Ik zei, nee, dit dacht ik niet. Nee. Is dat moeilijk? Nee. Het was helemaal niet moeilijk. En wat boppen dat, hier kan een oording inhalen. En dan weet ik net of ik daar wat mee doe. Maar ik denk, als ik op dat merk weer wat doen wil, dan heb ik nog wat lezen. Werk alleen nog maar een omtrekken van opschreven hebben. Het blijft nog gewoon lezen. En dat kan altijd nog oppakt worden. Maar dan is pas heel laat begon ik echt met schreeuwen, hè? Ja. Ja. Nou ja, maar wij heren dat ik vast de druk verzeld. In de zaak? Ja, en maar de Science Ben. En ja, die al hier... Slommer het altijd al, dat dacht van ik was schreeuwen, maar ik had je tijd? Of... Ja, ik ging een tijd en ik schreeuw zelf. Ik schreeuw een heel soort, maar van de vredesbeweging dus. Het is verschrikkelijk wat ik in die tijd schreeuwen had. Maar heeft het wel zin om meer daarmee te doen? Nou, ik heb het net mist. Heeft het zin? Ik had er natuurlijk stilzien, denk ik. Want intussen heb ik nog, het ging maar mijn man net goed. Nee. Die moest zien, we hadden een Siesglasseerderij. En die hebben het zeer dus eigenlijk had ze een beetje de westelijke kant van Friesland. Ja. Maar ja, die mensen gaan... waar leveren hij? Om winkels? Ja. Ja. En die gingen in grotere verbanden al hier, dus dat werd een centraal inkocht. Dus wij konden eigenlijk net Robbesteen blowen. En hij werkte ik voor een pad van de Frico, want hij kocht ik oren... Dit zo staat nog even... Ja, ik kom straks wel, want ik vind dit veel boeiender. Hij verkocht ik ties om orengrossiers in Friesland, van de Frico. Ja. Dus hij hier eigenlijk 2 functies. Ja. Dat heeft me nooit, eigenaardig, dat vond ik wel eens vreemd, maar ze hebben me nooit in het vaarwetter zetten. Nee. En dus hij hier de connecties met de Frico. En nou, dus naar de Frico, nou, die woonde het bedrijf wel oornemen. En dan moest hij dan als werknemer in het bedrijf. Ja. En dat is kleerkomen, dat wie heel gauw kleren. Het waarschijnlijk wel te goed keep, maar daar hebben we verder net druk om maken. En, maar toen is het met Herman net goed gaan. Hij kon dat net ha, dat hij dat een oor zei wat het was. En hoe oud wie hij doet? Nou, hij was een goeie 50. Ja. Maar verder,
Ja, wel zoen, maar ja, nou goed. Hij wil doen nog goed zoen, ja. Dus, maar hij steekt onder druk. En dan moest er ook nog flyverkeerpje. We hadden totaal niks, maar hier niks van wist. Maar ik wat iets zie zo onbelangrijk, hij weer een vakman. Ja. Dus hij zocht zelf uit wat voor precies er had voor die klant en voor die klant. En sageert nou net meer. Nee. Dus hij kwam in een proces en dan vrede middags, dan hielden ze pepvergaderingen. Die de Ja. hele middags worden. Ja. En dan weer er kapot als het tussen kwam. Ja. Nou ja, dat ging dus fout. Hij rekke overspant en hij kreeg een eegkwaal. Ja. En hij kon in de laatste dagen dat het werken ben ik nog met hem op paard geweest. Ja? Om de prieskranten te lezen. Dat kon je net meer. Hm. Nou ja, dat kon niet meer. Dus toen is hij in de Frikswet komen. Ja. En intussen hier van de eegarts je hebt van die eegkwaal, dat gaat net weer oer. Je moet zien dat je zo vol mogelijk in de boetenlucht bent. Dat is nog het beste. Dat is ik altijd zo blik. Nou, toen zei ik, dan maar van mijn hoveniersbedrijf beginnen. En nou, hij zegt er totaal niks in op dat moment, maar hij hoorde het ik net zien, zo weer. Nee. En toen ben ik begonnen om de hele opleiding, want we moesten dan vakbekwaam hovenier moest ik worden. Ja. Heb ik die. Ja. En toen Bij opleiding. de squallen. Ja, gedeeltelijk schriftelijk en gedeeltelijk bij Oké. school. En toen heb ik nog... En wat voor werk die is daarvoor? Dat weet ik helemaal niet. Had ik dat wel Oh vragen? ja, nee. Ik weer dus in de oorlog weer ik alleen nog op een Mulo West. Dat, Ja? dat Queen was het. Ja? En toen ook nog maar Mulo A en toen ook maar Mulo B. Die richting wie eigenlijk niks voor mij, maar toch ik met wandelen. Want ja, wat koest in de oorlog was. Ja. En toen moest ik, vooral met mem die voen, een beroep leren. En eigenlijk kon ik kiezen wat ik wou. Ze zo'n meer alle kanten skewielen. En ik was totaal net motiveerd naar de oorlog net om wat dan ik te Nee. studeren. Nee. Totaal net. Dus toen heb ik echt uitgezocht waar ik gauw kleer maar weer. En dat weer? Dat weer een analiste. Dat heb ik toen gedaan. Dus een soort HBO-opleiding. Dat nemen ze toen nog net zo, maar zo'n soort opleiding weer dan. In Bolzert? Nee, daarvoor moest ik naar Grace. Ik regel 2 keer in de week. Ja. En voor de rest, toen moest ik eerst nog schriftelijk heb ik nog die algebra en nog wat voor, op HBS-niveau doen. Ja. Daar heb ik schriftelijk nog die. Ja. Dus, en toen naar Grace, nou ja, dat is al eerst slagen. Dus ik heb in Bolzert heb ik toen maar dit diploma in de zaak werken bij de malaria-dokter. Ja. Want in Bolzert weer een heel soort malaria. Oh ja? Kijk als in Friendship. In de hele provincie wel, maar Bolzert en Friendship, dat weer echt heel soort. Hoe kon dat? En dat het maar de malaria miggen te maken die haar eitjes lezen in wetten van een bepaald zoutgehalte. Ja. Daar heeft het mee te krijgen. En dat Bij zoutgehalte in die Bolzert? bij ik proeven maar dat wetten dan wat? En dat zoutgehalte in Bolzert in Ja, Oost? en in En in Friendship? En de Frits. Oké. Ja. Maar van de hele provincie, dan weer de dokters die bij mensen waarvan ze tochten dat die malaria heen, Ja. een druppeltje bloed uit het eer op een glasje. Ja. Dat werd in het wasken naar oors Usta's stuwen. Ja. En daar moest het dan een kleurstof op. En dan moest het 40 minuten in een broedstoof op een bepaalde temperatuur. Ja. En dan moest ik het onder de microscoop beschermen om die mensen nou malaria heen of Ja, net. Dat oké. kon je dan zien. Ja. Ja. En dat was heel lang dingen? Of je dat Nee, alleen maar een jaar of wat. Oké, en daarna? Daarna heb ik doet de band kregen, trouwd weer een band kregen ophouden. Ja. En dat heeft me ook heel goed bevallen. En toen heb ik maar intussen heb ik die tekenopleiding doen leren. Tekenonderwijs. Dus Ja. tekenlerares. Ja, ben ik nog. ja, ja. Dat heb ik dan tussen gewoon leren. Oké. Ja, dus ik ben wel eigenlijk altijd onderkomen. En toen ben ik tekenlerares geworden? Ja. Oké. Ja, want toen vonden ze mij net hebben op die mullers kwam. Dat is verteld, sorry. Ja. Ja, dus ja. Ja, Oké. ja dat ben ik wel. En dat was volgehouden tot het moment dat Herman zijn zaken weer trekken? Ja, dat heb ik jaren wat heb ik dat dier. Want ik weet nog wel dat toen ik het eerste jaar dat weer dan voorlopig, tijdelijk hoe ze dat maar nemen. En dat weer dus op Berenmavo, daar wonen ze mee Wolga. Daarom ze dat wie ik te gevaarlijk van. De Beren vonden ze dat net zo slim. En dan na het eerste jaar, toen zei ik serieus oma wat vies. Want toen beerden ze mij een vaste Ja, baan. ja.
Zeg ik dat wel? Ja, hij zei, natuurlijk, zei oma. Anders wil je helemaal slap en soezer. Dat zeg ik nooit vergeten, dat hij dat toen zei. Ja. Ja. Ze helemaal slap en soezer, ja. Ja. Dus ik Dat is net uit kaam. Dat is slap en zo zeg best. dat hebben we hek aan hem te tanken. Ja, of hij had het helemaal verkeerd, jongen. want dat gevaar weer er misschien helemaal niet. Slap en soezer, zei hij. Maar toen kwam die man thuis te zitten en toen betocht hij hem van... Toen heet die baan, want die squadde is toen opheven. Ja. Juist. En toen ben ik bij die opleiding van hovenier. Vakbekwaam hovenier ben ik. Oké. En dat Dat is- betekent dat Sto onttekening is en dat Herman... Herman leidt on. maar de handen in, ja, we in hebben de mond dat, we hebben dat de jaren heel goed deel. En dat vond Herman En ook een aan goed een idee? grote project hier, dan hielden we gewoon mensen in. Ja, oké. Dat is heel goed gegaan. Ja? En ja, En dat vond ik leuk? ik vond het ook heel leuk. Ja, Oké. ja dat is heel goed. En is het dan toen ontwerpen bij particulieren of bij bedrijven of alles erom en Ja, van alles. Ik wil de Sjerken en de Schwallen hebben we wel dingen. En, Ja. maar verder van het grootste pad bij particulieren. Oké. Maar heel goed. Hoe Leuk. kwamen we hier nou eigenlijk op deze vraag? Omdat die, hoe we erop kwamen, dat weet ik niet meer. Hoe we dit begin, nee. Ik weet het ook niet meer. Het begint door Herman en Ja, door... Hoe dat begon, maar die zaak, ja, daar weer een oorleiding van. Maar wat zou je daar nou vertellen? Maar dat, Ja, maar dat gaat om macht en... nou dat wil ik wel jaren. Doe het maar. of wat er Ik zou even erom... Nee, maar waarom zitten wij nou in dit verhaal? Er moet een Dan maakt die reden verhalen zijn. ik zo lang, dan weet ik niet meer wat het begin Nee. hier. Nee, Maar dan zoest iets vertellen. ik praat te lang. Dan zoest iets vertellen. Ja, En zo kwam het op het levensverhaal van Herman uit. ja. En Nou, ik weet het niet meer. Ik denk ik net dat ik er nog op kom. nee, ik weet het ook niet meer. Dat is wel lullig. Dan ben ik de interviewer en ik weet mijn eigen vraag niet meer. Ja, dat is heel goed. Dan sla ik een Dan modderfiguur. haast het wat limmen. Ja. Nou, ik vind het behoorlijk dom. Nou ja, dat is nog niet hoor. Dat mag er met tijd aan. Ja, oké, ik jou het aan. Ik weet het ook net. Ja. Ik Ja, waarom als het beginnen zoest, waarom als het zo let begon met schreeuwen? Dat weer de startvraag. Oh, En toen zouden ze ja. bij Wien eerste drok en toen kwam het verhaal Ja. van die cheese Ja, en toen hij wil ophouden met werkje Herman en ik ging nog terug maar die ontwerpen te Ja. wijzen. En toen zei ik op morgen bij de koffie, ik weet nog goed, we zitten met z'n tweeën en dat ik zei, nevens mij blijven wij wel in leven als ik nou ophoud hiermee. Nou, hij had het 10 minuten zitten denken en toen zei hij, nou jammer, oké, ik zet nog hard op en dan dacht ik wat oors. Ja. En toen stier in de kranten dat Tjebbe Hettinga 4 jaar verzwaard is zo in het FLMD over literatuur. Ja. Daar ben ik 4 jaar, ik denk, nou, laat ik dat met doen. Nee, helemaal net nog met de bedoeling dat ik zelf dan, maar ik woer wat. En of ik koe wat oors doen. Nou, en dat hebben we die. En dan ben ik 4 jaar west en dan zei teken opperval. Maar dat is al mooi het idee van, want ik wil schreeuwer worden? Nee, Gewoon, Nee. we zien wel. ja, en ik hier wat van hem geleerd, dat weer dan intrigerend vanzelf, als Ja. hij dat op var leest. Nou ja, fijn. Ik weer helemaal net speciaal in het Fries geïnteresseerd. Ik weer wel zo dat ik het Fries me al eigen maak hier, omdat ik vond dat ik dat eigenlijk wel moest. Ik vanwege de maatschappelijke activiteiten die ik hier... Ja. Nou, maar verder nee. Ja, en met ons zei teken opperwal. Stuur eens wat. En wat moesten. En dat vond Tjebbe dat wij zelf ik maar eens wat meisje moesten. Versierde mij stikken of zie meisje. Nou, en dan zei tekentje mij, dan moest dat gedicht eens naar hier opsturen. Nou, dat deed ik. En toen belde Jelma Knol. En Jelma die zei, doe maar eens achter de computer. Jelma Knol, wie toen uit jouwste? Die, ja, dat zal haast wel. Want Bij- die weer bij Friese Jer. Pers. Bij Jer. Oh, Zo ja. heette dat. Ja. Daar kwam het van. Ja. Daar hing het hele short. Ja. En dat was achter de computer zei en we willen wel meer van die hebben. En door het net lang mee doen zei Gwasse Brouwer van als er wat meer was, dan wil ik het wel eens, ja. Ja. Dus zij is boer. En toen dachten ze, yes, en nou gaan we knallen. Nou knallen dacht ik toen nog net, maar het ging Nee, maar dat toen weer wel een plan het om... ging achter elkaar terug toen. Ja. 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 Het spuiten eruit. Ja.
Hoe kon dat? En dan zei Eeltje tegen mij, Eeltje Hettinger, zei, wat is het spietig dat je nou net begonnen bent te schreeuwen toen je 20 was. Ja. Ik zei, dat weer niks win. Ik moest dit eerst alleen mijn meisjes zeggen. Ik heb er nooit spijt van gehad dat ik toen pas begonnen ben. Ja. Nee? Nee. Nee, nooit. Dus, clear. En had er ook wel een spijt van gewoon dat ze het in het Fries niet in haast? Dat ik? Dat ze er in het Fries niet in haast? Nou, dat had een heel Als ze soort, nou- als ze een nou heel verzinnen- soort had het wel jammer vonden dat ik dat deed. Verzinnen ze Dus naar Ben de en ik die vonden het jammer dat ik dat deed. En ik zei ja, ik had net, ja. Nou, Ik had dat, toen ik de Betelje moest, toen kwam ik op het idee, nou, oorzaak het in het Nederlands. Maar nee, verder niet. Maar sinds ik heb mij net alleen om het geld of om de taal, maar sinds ik in Saalnietse markt, dat een uitjouwer, die het weet dat er ook maar heel iets publiek is, dat Ja. die zelfs zien die zeggen kind van dit is van een te hoog intellectueel niveau, dit kan ik niet uitjouwen. Ja. Want er ben maar een paar 100 mensen Ja. die Friese literatuur lezen. Ja, Als er dan denken van een hoog intellectueel niveau binnen, dan blijft er een handje vol oor. ja, En in een Nederlandstalige markt ja. is het misschien wel Ja, misschien wel. volle meer trokgroeien Ja, kennen. dat soort dingen heb ik dan gewoon geen nog om daar werk van te maken. Nee? Nee. Dat soort dingen, dat let ik gewoon dan lezen. Dan bedenk ik wat waarom het een beter netwerk heeft. Ja, op dat soort dingen heb ik dat wel. Dan denk ik, ach nou ja. Is dat net makkelijk? Let het samen. Is dat Ja. net makkelijk? Ja, sommige dingen ben ik makkelijk. Ja. Ja. Ik denk wel dit maar. Als er nou Ian West had die zei van, oh maar ik wil voor die wel eens zien of we dit net Ujian krijgen in Nederland. Dan denk ik misschien wel zijn, nou mooi. Dat het maar. Ja. Ja. Maar dat was er net zelf. Nee, De volle werk hij, van. nee, hij geen nog dan. Nee. En er is een heel soort spel mooi naam, zou je dat zeggen? En daar zit ik werk van jezelf bij. Wat? Er is een Ja, heel- heb ik meegenomen. Ja, maar ik van oren. Wat vind je nou het mooiste gedicht of kwarte verhaal van jezelf? Was Het er maar mooiste? graag Jærletter was. Was mijn naam. Oh, wat ik zei, jij dan litten wel. Hel je dat Wat- eens te Ik heb ook wel ik heb ook wel een mooi verhaal over Herman maken, maar dat hoeft nog van mij net. Daar heb ik al even over Han. Ja? Want iets daarvan komt ik in dat stukje waar ze nog correct voorlezen had. Ja? Wist wel? Ja. Uit die brief, dus. Ja. En dat van net. Maar, en ik vind wel leuk, een van die verhalen van het eerste verhaal over die ondernemers, zoek wel dwang kennen, vind ik wel leuk. Ja? En ik heb een verhaal geschreven over. Ik heb een tal verhalen onder de titel onderwijs. Die ben dus nooit uitgejoen. Nee? Sommigen hebben we wel eens ergens in een tijdschrift staan. Maar ik hoor geen 8 verhalen vanuit de jaren. Wat is nou de mooiste die Smeerlet? Ja, en ik zat even te denken. En, de mooiste. Maar de mooiste heb ik net. Dat zoek ik net weten. Nee? Maar wel een dat ik zelf ook wel leuk vind van onderwijs naar Den Haag. Dat ik niet oor. Zie je maar even op. We hebben een. Zie je maar even op. Ja, Dan jij ik het aan. stadhouder Willem V, daar gaat het over. Oké. Die stokt had, maar zijn vrouw Ja? niet verder kon als Goejan Verwellensluis. Ja? Dat weer van dat we bij de strijd tussen de prinsgezinden en daar Ja? heb ik wel een gek verhaal van maken. Dat vind ik zelf leuk, Oké. grappig. Ja. Hel je me eens op? Ja. Dan je trekt daar wat drinken in. Ja, dat is goed. Tik om de vliebedekking, hè? Ja. Ja. Wat mooi het weer, mevrouw van der Meer. Nou, Tegra. Oké. Oh ja, er was een drankje. Nee, ik wil best wel thee bij maar die drinken. Nee, dat maakt mij net uit. Ik wil Ja, toch- ik maak het er wel uit, want er is thee. Dat is een klein thee van mij. Nou ja, Tuurlijk. maar dat kan net zo goed. Wat voor drankjes heeft je dan? Ik heb water en ik heb wat fris, Suderans en Rivella. En ik heb witte wien, rode wien en bier. Maar er was thee, dus dan krijg je Ja, thee. jammer met thee. Ja. Nou, we zullen eens even sharen. Ik ben even boven hier om water te halen. Kom zo weg. We kunnen die koffers wel even ergens opzetten misschien. Dat is handiger. Oké, hier wel even op. Ja.
Is het fine? Ja, dat komt wel goed. Ik moest eerst die koffer even openmaken. Nou, hier zit een verhaal met. Doe maar kalm aan. Maar dan maak ik wel even mijn bril bij hebben. Ja, doe maar kalm aan, want ik moet toch even thee zetten. Oh ja. Dan moet ik even zien waar zou ik nou mijn gewone tas hebben. Die lijkt er. Ik zeg maar, ja. Want er zit mijn bril in. Alsjeblieft. Dus hij is helemaal kapot gaan. Dus Ja. hoe is het nou mogelijk, hè? Ja. Alles op één dag. Ja. Toen ik een hoer keer weer er niks te redden. Nee, hè? Nee, dat is, er zit wat achter vanzelf. Er kan geen tafel wezen. Nee, Dolly is een hele Oh, wat nacht. dat betreft kan ik nog een prachtig verhaal vertellen van. Ja. Ik kreeg het boek van Oerveert, dat gaat over mijn Ja. familie, over de Joodse Ja. vaartfamilie. Ja. En dan lees ik dat in Grees, ergens in een dorp, want ik heer dan van het Groningen archief een heleboel informatie over de Joden die er wennen hier. Ja. Er zijn een heel soort Joden vanuit Duitsland. Ik weet zo wel waarom. Ja, Ja, nee, dat is wacht. goed. Ja, maar, ja, Ben zo wel. ja. Onderwijs naar onderwijs naar Canossa heb ik net, maar dat dacht ik nou net. Maar onderwijs naar Den Haag, dat is, wel even, dat is ook net te lang, dat kan mooi even. En vitaal, dit wat me... Ja, dat is van dat verhaal van Herman, dat hadden we nou ik net. En, Als ik in een koek. jawel, dat vind ik wel lekker even. Oh, dit is ook wel leuk. Nou, en oh ja, die... Oorveert. ja, daar schreeuwen dan in... er weer een man, die heet de Jaafke. En daar gingen ze altijd van zijn die koer de takkomst te spellen. Ja. En heel soort geloven dat eigenlijk net. Maar toen weer Jaafke weer verstaan. Ja. En verdorie, er zitten 12, 3 dagen zitten de witte doden op zijn dak. Nou ja, dat koer net, want het moest dus wat bijzonders wezen. Ja. En wils ik dat lies, geef de telefoon. Het weer... oh, hoe heet die man? Die zelf ik nog wat scroll. Hij was een haatonderwijzer in het Jerveen. Hij is correct verstaan. Het is toen eigenlijk wel leuk geweest dat ik nou zijn naam wist. Ja. Ik kom er nog wel op. Dat is een man, hij is wat ouder nog als ik, hij is correct verstaan. En hij, wij kennen elkaar. En als we elkaar ergens zien komen, dan hebben we een paar woorden. Maar verder hebben we net geen Wat stom contact. dat we net weten waar het is. Want ik Die weet man het die man die bellen op. Ja. En die zei, wil ik dat lees van die Jaafke? En hij zei, ik zeg, je krijgt een witte doorren, zei hij. Hij zei, ik bel Achie van der Meerders op. Die is Ja. altijd zeg maar, de vrede onder de god. Ja. Want dat wist dan net, was dat juist. Mooi. Dus ik kreeg op het moment dat ik dat Ja. lees. Ja, Toch apart, nou. misschien die energie, Het Achie? is er, ja, dat denk ik. Ja. Ja, in het notafval. Als het koud of warm? Ik heb helemaal niks. Het is helemaal Goed? goed. Het is Oké. helemaal goed. Ja. Nou ja, die papieren die vallen allemaal op. Maar hier heb ik wel wat. Oh ja, die is ook wel leuk. Nou ja. Ja. Nou, wat zit dat van leren? Ja. Ian, Maar wacht je heel even tot die wetters hier de kleren is, want dan kijk je beter Ja, jij. ja oké, mooi. Anders dan Ja. verdwijnt in Hoor het ik, lawaai van de wetters Houd wel hier. even op, mooi. We hebben geduld. Oh, daar heb ik waarschijnlijk beter lucht nog. Nou, dan moest hij wel zitten, hè? Ja, dat doe ik maar. Kom ik wel bij. Verder, dan heb ik even mooie lucht nog. Ja.
Ja. En de ene haan onder zijde en de oren onder zich zouden, dat is ook nog wel leuk. Nou, we zullen wel zien, als je denkt van nou is het weer mooi zat, dan houden we hier weer mee op. Als ik in slaap val, dan houdt het op, ja? Ja. Dan Nee, maar lijkt ik me ook wil echt lang dat ik net in de hele slaap tijd verhalen van te lezen, bedoel ik maar. Nee. Nee, deze dan maar net. Ik niet nou, hier, nou, we zullen wel even zien. Maar deze hier begin ik dan maar. Hier keer even zitten. Maar de koeken net vergeten, hè? Nee, het mag nou even wezen. Ja, lekker. Dank je. Alsjeblieft. Eentje is voor jou en oor is voor mij, dat snapt, hè? Wat? Eentje is voor jou en oor is voor mij, hè? Ja. Ja, oké. Ik hoor mij hier altijd op. Ja? Ja. Oké. Ja. Nou is niks in de thee, hè? Wat? In de thee had je geen Nee, suiker, hè? ik zei nee. Nou, laten we maar Hij heeft dat trekken. net kocht, dat theepotje. Weet ik eigenlijk Dat net. ziet er zo mooi uit. Ja, ik weet het net. Ik weet het net. Nou, enfin, dat geldt mij niet. Collega Gerard die had het regelen. Ik weet Oh, eigenlijk net zo. naar deze waai komt. Nee. Dacht zo dit soort dingen vaker? Nee, Nee? nee. Wel De leuk. eerste keer. Oh ja? Ja, dus ik vond het krekelijk spannend als jij. Goh. Nou, dat dacht ze goed. Dankjewel. Ik doe het ze vallen. Ja. Doe het alles. Ja. Ja. Nou ja, nee, maar Ik wil alleen maar dat het zorgt wel dat ik op gang bleef. Ja, maar volgens mij ga ik het nou nooit zo makkelijk horen. Want dan Nee? praat er niet in wij terug. Het Ja. gaat zo makkelijk als wat. Ja. Maar het moet ook mij ondij lezen. Ja. Ja, dat mag van u. Ja. Nou, dan hou ik me nou even stil en dan ga ik gewoon lezen. Ja, dan eet ik Ja. intussen mijn koek even Ik, op. ook, En ik dan eet mijn koek. Kijk hark maar ik aandachtig naar op. daar. Ja, goed. Ja. Oh. Uw Maarten, die weer een keer, die schreeuw ik als ben verhalen. Ja. En dan ging er een stuk leer. En dan moest ik het vast lezen. Hm. En dan zei ik, nou hoop ik al dat dit goed oud Ja. Ah, hij zei, dat hoop ik ook. Harry Mullers die zei toch ook altijd al van... de schrijver is de eerste lezer. Dat zei Ja. Harry Mullers altijd. Ja, oh ja. Ja. Als schrijver ben je de eerste lezer. En als Ja. schrijver weet je soms ook gewoon net hoe het doorrent. Nee, nee, dat Wist is je ik dat zo. van tevoren? Als de... Nee, dat weet ik zo. Maar dit, zeker maar die achtje en ik, van hoe ik dit rennen wil. Maar wist wat eigenaardig is? Als je een boek schrijft, dan krijg je zelf... Terug de manier waarop je schrijft, krijg je hoe langer hoe meer gewoon begrippen ik voor de mensen die het eigenlijk helemaal fout binnen. Ja. Ja. En dat ben een eigenaardige ding. Ja, Het Stockholm-syndroom is dat toch? ja, Ja. dat is ik van als het maar hoor. Ja, en, Sympathie krijgen van ja, de dader. dat begrip dat kreeg ik voor de eerste keer toen bij die kaap van die trein daar op een punt. Ja. Vader heette die man die... Ja, van Gert de- Vader. Ja, ja. Die wie hoofdredacteur van Ja, Nieuwsblad van klopt. Noorden. Ja, En die, ja, ja. die een van de gegijzelden, die Ja, 74, klopt. Ja, Ja. ja. Maar ik wil sowieso een soort sympathie voor die... Jawel. Toen net, want toen ik 4 wier. Maar Ja, later maar toch, had je er ja, wat in verzet. zeker wel, Dat ik van, zeker. jeetje, wat hebben wij die man Ja, een oorlog ja maar gewonnen. heel raar ben we mij omgegaan. Ja, ja, Ja. ja. Nou ja, ik maar jongen bij gelicht zien waarom kwamen de concentratiekamp Oerlibben hier. Dat is schandalig weg. Ja,
Ja. Ja? Dat die Nederlanders, je ziet net senioren zijn van... maar weet je maar hoe slim dat je bij u is? Ja. Dat gebeurde. Ik heb een keer een verhaal gehad. Ik weet de naam en het plak niet meer, maar wie in Friesland. Van een jongen die ik oorvierd was. Die man die hier een winkel ergens. Ja. Net in die auto, in hier een oorplak. En die man hier een winkel. En die was oorvierd. En die kwam weer om, 2 jaar later. Die hier het, Ja. godzijdank, overleven. Ja. En die kwam weer om. En toen kreeg hij een naheffing van de gemeente. Ja, Omdat ja, omdat en de 2 weet jaar nog wel, geen OZB betalen hier. Ja, ja. Net En dan hebben ze een hier miljoen, een oordeel om dat waarom te betalen. Echt hier? Ja, Ja? hier een oordeel. Jongen. Nou, dan ben wij Nederlanders wel helder, hè? Verschrikkelijk. Als dat nou yes, nou. Ja, Ja. net best. Nee. Nou, ik lees nou alleen nog dit. Nou, ik iets wat erop, maar Ja. ik hak je wel. Dit is de inleiding van de eerste, dus echt een inleiding op die verhalen van die, maar het begint al maar die 2. Maar dit is het eerste verhaal, om ze even te presenteren. Ja. Hij is een Hovu en Misty Mac, maar we noemen ze gewoon in de verhaal zeker Vu en Mac. Hij is een gnu, losrekken van een keppel. Nachts, als de wolven goelen, komt Misty Mac op een zieken. Denkt er aan alles wat er net begriept of werd er heegstens het begin van een vermoeden van had. Hij zou het gelok nemen kunnen en een gerechtstelling. Al werd er net correct voor hokker eens er geresteld worden wil. Jongens, als ho, burg van de hectiek van de merken, hem vregend naar zijn tezen, had er soms de woorden net. Net slim. Ik als de gnoe sliept en pergolese hem troch de sigaren reek jerrelit, weten ze wat het omgeet. Scherpter zijn eren. Wil er weten of het de tromslagers binnen op de tenen van de tempel die er jet, of het de vierde echo is van het oerbegin die de toekomst roept en iepenteert. Als dat zijn angst is, had het het dwan. Hovu, hier die man ons in memtocht. Samar. Skrander hier ze weest. Leef, hoeden. Bang om schijnd te worden. Ze hie het opjoen om bij de tiert te blowen. Zijn heid wie ophouden haar waarom te heljen. Hij voerde haar in haar eigen vrood, een verlitten bosk, dat de voorouden haar spultjes dienen. Hij neemde haar zijn doken. Ze winnen der welkom, zijn heid en hij zelfs. Namen wat te drinken mij, praten wat, telden de uren, tochten om de zaak, die er net onder leien mocht. De zaak hier haar redding weest, haar libben worden. Het weer zien libben bleun. Hij tocht dat zijn hart altijd verreële bleun weer, dat in het verlitten bosk de leefde zijn gerak nog kriegen heer. Hij redt hem zonder bosk, zonder dat verliezen. Als mak ernaar vreegt, komt er nog op de namen van een peer varouden. De vrije kant naast, wat alleen nog de rieksten en die mij lef haar permitteren kon. Lef had er mij kregen, de rijkdom had er zelfs voor zwargen. Daartroch kunnen nou gewoon sissen wat er denkt, dwan wat er wil. Net iemand maakt hem wat. Hij zocht dat de eerde verzwargen werd en lieke het tamtjerre. Als het zo uitkomt, zei er wat van, docht wat, maar had wild de beursberuchten wel in de gaten. Zonder geld verdwijnt het theater, dat de stikken op spelen worden moeten. Komen er geen robots om het werk oor te nemen, de beren van de dik te houden en us bij de tiert. Ja, mem, zo is het. Een mooie stijl van schreeuwen, Ja? vind ik dat. Ja, Ja. ja. Wat Wat was er nou maar? wat was er nou mooi? Ja. Ja, Zeg het nou ja, maar. dit is het begin van een serie verhalen over die 2 mannen verzeld. Nou, die ik van alles in die zaak belibje, maar eigenlijk helemaal net echte zakenman ben. Ik hel je dan al die gewoon begrippen uit de kranten, weet ik zelf ook niet weet wat het is. Nee. Maar dat heeft het alleen niks. Nee.
van Ben ik heel raar als ik dacht aan Animal Farm? Dat Want- het een soort van Ja. Nou, metafoor dat van die gnoe, dat komt ze nou nog weer eens in die verhalen. Want die Misty Mac die is wat gevoeliger wat dat onbelangrijk dan die oren. En het was verschillende figuren. Oké, maar dat is een soort van metaforische Wel, een beetje figuur wel, of ja, pionnen een beetje in wel, wedden, in zo'n machtsspul. Maar het wordt net al te... Lijkt er net al te dik boppen op. Maar die gnoe. Maar zo nou dan komt hij even boppen. Ja. De gnoe in Mac, ja. Ja. Nou, ik lees nog even deze van Ja. de tweede van deze verhaal en dan houden we daar maar op. De ene hand in de zijde je dat en de oren onder zich sauer. Meerkes, zei het hoofd, ze hebben haar functie, jawis, maar correct als mij alle oren verbeelding is het zaak en pas op. Traapje de wolf, vooral die in skeepskleren, op tiert op een stut. Mij hem net. Geen beskamsemer wolf als een zeftzedige flijker. Wij, als zakeljeu, hel je ze er dadelijk uit. Mak, vaak nog justjes jeder als ik. De slimsten binnen de bidders, de smekers, de oneermers, maar haar klemerige stimkes. Houd op, man. Dan de betoeften, die meist net onderschatten. Die kennen net oor haar verlies. Bieten als het wezen moet terug goed en hier. Behappen 6 geiten in 1 haal en dan nog naai gnordje oor die ene die het ontkomen is om de handel te verblaaien. Nee, jou mij maar een native wolf. Prachtig, zo'n alfamansje. Een die het kalm er bij de ijzeren locomotief inrint, maar de ene haan in de zijde en in de oren een zichtnauwer. Hudde tjestander, de kaarten op tafel en A is A, onwaarwegen. Maar kom bij Mr. Hovu aan met een droef, jammerjende wolf, de kop achteroer in een koude nacht in de steppen van Siberië, of de tranen komen mijn eigen. Dan, het giet je terug alles hinnen, dan viel Hovu, heegachte ondernemer, naar de eigen schoen en wendt dat het boegt wordt bij het knipperen van zijn vingers, hem een been. Een been dat netjes stinde, het bukkelhudde, opslorpjende zakenleben zijn gevoeligheden houden had. Ja wis, daar is het dankbaar voor. Wat hij dankbaar is? Moeilijk. Misschien dat Mak er wat oor sissen kan. Mak die het loodt dat er wat is. Die dagen had dat het verlet had van een oren die meisje van het duister genot in al zijn facetten. Maar dat ik net rug de vingers achter krijgen kan. Meer een gevoel, zegt Mak. En zakelju mat er soms staan dat net alles in nullen en enen te vangen is. Niet op chin, zolang het net een gewoonte wordt. Een aardig ietsje bloot. Dat liek als een nacht op de steppen of ergens op een hege berg even de trekken krijgen kan van een visioen. Nou ja, zo. Het gaat weer om macht, hè? Het gaat weer om macht. Ja, Het gaat altijd om macht bij die, Achie. nou nee, het gaat net altijd om macht. Nee? Het gaat lang net altijd om macht. Nee? Nee. Maar ja, dit gaat door zaken, dus dan speelt dat wel Ja, een, maar oké, speelt dat maar- wel een rol in, hoor. Maar voor jou meer dat ik misschien te bot... Het gaat altijd om twee kanten. Nee, volgens mij gaat het er bij jou omdat je steeds fascineerd bent door de machinaties die het bepalen waar mensen niet lonen komen. Ja. Dus door de machtsstructuren. Ja, En dat had je al bij het IKV en dat had in het laatste boek. En alles wat er tussenin zit misschien ja, wel. misschien wel. Maar ja, het boek, de oorvet, of zag ik er het totaal niet over. Nee, maar Nou, die had nee. ik niet lezen. Nee, daarom. Daar is er meer lezen. Nee. Maar ja, dit ben ik verhalen van de laatste tijd, dus misschien is dat zo. Ja.
Maar Ja. wist je dat bewust of net? Of zeg ik nou Nee, iets, nee. want ik word die net in de moelen lezen, maar Nou, ik wist het nee. als dat hij zelf... Dat is ik net zo van. Maar ja, het zijn wel dingen die mij inderdaad intrigeren. Van hoe dat alle je gaat in een vrouw. En dat is misschien wel weer. En dat u dat heel vaak ik net bewust binnen. Maar levert het schreeuwen? Het schreeuwen is ik vaak van jezelf, is maar een gedachtegang. Vastpakken en proberen uit te maken. Dus Ja. het is ik een analyse van jezelf. Ja. Levert het schreeuwen over dit soort dingen dan bevrediging op omdat het een beetje dichter bij dat begrip komt? Of levert het juist de frustratie op van jeetje, dit ken ik nooit helemaal achterhellen hoe het zit? Nee, dat gevoel ik. Het bewustwezen dat het nooit alleen achter je kist. Ja, Nee. dat wel. Maar dat hindert net. Ik hoef ook niks zeker te weten. Daar heb ik helemaal geen verlet van. Nee, hè? Nee. Ja, soms wel. Als ik het zie... Nou. Nou ja, dan komt bij dadelijk wat in zeggen wat ik wel weten wil. Ja. Maar zo in het algemeen van die dingen, dan denk ik, ja, Hoeft van, net wat alles het te weten. leeuwen onbelangrijk, dat hoef ik absoluut niet zeker te weten. Nee. Wat ik erover denk, kan net zo goed alleen nog verbeelding wezen. Maar ik zou het te keel vinden om te zeggen, er is niks. Ja? Dat zou ik te keel vinden, ja. Maar is dat omdat leeuwen een sterke triestfunctie had? Dat Nee, is ten natuurlijk- eerste is het wet net. Nee, maar leeuwen had natuurlijk een hele... een van de belangrijkste motivaties van mensen om te leeuwen is, denk ik tenminste, dat ze of bak binnen voor de deer of net goed overwijken en met het idee dat het leven eigenlijk helemaal geen zin had. En dan hing je daar iets van leeuwen omheen en dan Ja, krijgt het leven ja. zin en dan krijgt de deer zijn triest. Ja, nou ja. Maar is dat voor jou net Nee, dat is motivatie? niet zo. Nee, ik zeg altijd, als er een God is, dan zal ik ervan zeggen dat die energie is en beschikbaar is. Ja. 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 Als- En dat bevalt me. Ja. En ik heb al heel jong geleerd om de dingen die mee ompraten worden matten en net ergens hing je bloot, daar dacht ik niks mee. Dat let ik vinden. Ja. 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 Juster wie... En ik heb dat ja, wat dat leeuwen onbelangrijk, dat denk ik dat ik voor... Ik weet net of ik van mijn mem sis mij dat ze haast onleuwig weer in die tijd van doen, maar het zo kennen. En wij hebben wat dat onbelangrijk heb ik de goede dingen van geleerd, maar ze heeft me op dit moment, dat zei mijn broer ik altijd, ik heb één broer gehad, die leeft het niet meer. Die zei ik altijd, we zijn op geen enkele manier ooit indoctrineerd. Dat is Nee. ook zo. Ja. We zijn wij thuis nooit indoctrineerd. Mijn hart weer een hele vrome man. En mijn mem weer heel kritisch. Dat wie ik wel eens voor een band wel eens lastig. Mhm. Maar ik heb van mijn hart een heel soort houden. Die man die mis ik nou nog wel vaak eigenlijk op mij Herman dan hudder en indringender, maar echt op een vergelijkbare manier. Echt onwennig. Man, wij onwennig van binnen. Dat is van mijn hart. Van mijn mem heb ik wel een heel soort leerd. Ik zei altijd dat we in die tussen de regels lezen koen. En ze heeft een verfijnd gevoel voor humor. Dat is het mooiste wat ze heeft. Leeuwde Herman? Wat? Leeuwde Herman? Ja, Herman, maar nou, hij ging heel eind in mijn kritiek mee. Leeuwde hij- hij leeuwde net zoals ze bij hem thuis leeuwden. Nee, Leeuwde hij dat er nooit de deer een vervolg komt? Hij tocht van net, maar hij had het ik altijd eerder met hem. Maar stel dat ik... Nee. Ik heb het mijn jongste zoon die zei ooit van wat lijkt me dat verschrikkelijk, zei hij, dat we dan in de hemel komen kennen waar nooit weer een eind aankomt. En dan dacht ik dat hier ik als bij me krek hetzelfde. Ja, hè? Waar nooit een eind aankomt. Nee. Schrikkelijk. Ja. Het heeft mij ik nooit onlutsen. Nee. Nee. Maar ik Eindeloosheid is... Simone de Beauvoir had er een mooi boek over geschreven, hè? Oh ja? Niemand is sterfelijk, heet dat. oh ja. En dat gaat door een hoofdpersoon, Fosca. En Fosca is een man die onsterfelijk is. Die is geboren, ik geloof, in de 8e eeuw Oh ja. of zo. Ja, ja. En die had dus een hele soort meemaken, al je avonturen, een soort ja, van jongensboek, al je leuke dingen. Maar hij kon naar de in.
En in het begin vond hij dat natuurlijk fantastisch. Nou, Ja, ja. er komt niks gebeuren. Ja. En hij start hem dus in al je avonturen. En prachtig, hij geweldig leven daar toch. Ja, Maar uiteindelijk was hij helemaal depressief. ja, ja. Want hij ging alles relativeren. Want als er geen einde is, Nee, dan, het is vreselijk. dat is vreselijk. Dat is vreselijk, ja. Want dan Ja, is alles stikken relativeren. Nou hoef je niet meer bang te wezen, maar je hoeft ook niet meer euforisch te wezen. Want het kan altijd later nog weer een keer gebeuren. Ja, Of misschien nog wel mooier worden. ja, ja. En hij ziet het op Leest Fosca, die ziet het in de stromende Rijn, in zijn onderbroek, ziet die boeten in de tuinstoel. Ja. Want het slimste wat er gebeurde, kon weer, ik ja. heb kouden worden, Ja, maar dan ja. maak ik veel niks, Ja. dat je toch niet deed. Nee. En hij die niks meer. Uit pure depressie Ja, vanwege die ja, oneindigheid. ja, ja. Ja. Ja, het is zo vreselijk. Het toen net goed ging met de vrouw. Dat we nou jaren dat we allemaal bij die er nou al hier binnen net meer deurgaan. Nee, nee. Nee. Maar mijn mem die had echt wel een piketpaaltje in mijn lippenslijn. Doe ik een hero size zo'n weer. Ja. En dat weer doen wij eerste klas legere squallen. Bij juffrouw Regneri in de klas zit ik. En wij moesten tarien worden op eerste communie in de Roomse Kerken. En juffrouw Regneri, dat weer heel vooruitstrevend, die heer haar een boek ontschaft. Maar zo'n groot boek, met kleurplaten. Ja. En dat mocht om de beurt, mochten we dat een dag of twee mijn huis hebben. Ja. Ah, dat is een beer samen net zo'n boek maken. Nee. Dus Heid of Mem moest dan komen en wat mijn beurt weer om het boek in ontvangst te Ja. nemen. En mijn mem kwam, toen het eindelijk Safir weer. Ik kan het tafereel zo nog vaststellen. Hoe oud wist dat? Size of zoon. En de door van de klas, een juf stier krek in de gang, krek boeten de door. Mijn mem stier daar in de gang, ik stier hier. Juf jouwt het boek om mijn mem. Mijn mem bladert er even in. En dan zei het, ja, het spijt me al, maar ik neem dit boek net maar naar huis. Hij zei, wat? Nou, eindelijk wie ik dan aan de beurt. En dan Ja. zoek het net, nou ja, dat wordt even uitlijn. Ja. Er staan al hier, de held stiert erin en duvels en de loden zijn net in. En ze wou net hadden dat ik daarmee geconfronteerd word. Oké. En, Ze leefden wel in de hemel en in God, maar net in de nou, duivel en in de hel. ik heb nooit weten of ze daarin loden. Oké. Daar heeft ze het eigenlijk nooit over de hand. Nee, nee. Laat ik het zo maar zeggen. Ze had ik niks zien houden, Mhm. maar het weer, in dat geval waarschijnlijk ik zei, pas je nou maar aan. Mhm. Wat ze dus zo. Ja. Dat weet ik net zeker. En, maar dat is voor mij, net op dat moment, dan is dat een verwarring vanzelf. Teleurstelling ik? En ik wou het boek mij hand hebben. Maar ik weer toch wel mooi dat mijn mem daar net in loodde. Dus dat weer twadde dan. En dan hij verrefanteerd, dan denk ik ook, oh, en mijn mem en juf, die weer het net met me corrigeerd, maar dat hinderde ik niks. En dat weer een hele fijne ontdekking. Want- Dat heb ik net op dat moment al hier betocht. Maar wel alles, dus al hier in mijn kop opslagen, dat tafereel daar en wat er doen zijn is. En, En daar zit een aantal lessen al in. ja, die hier ik doe al. Dat je van meningsverschillen maakt. Ja, ja. Dat En je- dat kind zonder gedoog. Ja, Ja, maar ook dat je je eigen dingen bepalen kan. Ja. En dat je ook de consequenties ervan dragen kan. Want Ja, zij onthult hij ja. dat mooie boek. ja, ja. Ja, dus Dus je moet ook... Je gaat daar mooi ook net de makkelijkste bij. nee, Dus nee, ja. nee, dat is ik zo. Haast dat net kweerlijk naam toe? Wat? Dat haast dat doen net kweer aan naam? Nee, uiteindelijk net. Nee? Op het moment weer het heel sneu dat ik het boek Ja, net mee kreeg, ja. dat weer de eerste reactie. Ja. Dat weet ik nog wel. Ja. Maar verder, ja, dan tekst er ook naar vanzelf. En het Ja. worden mij, mijn mensen er heus wel verder met mij oppraten. En dat zit net al hier in mijn herinnering vanzelf. Maar Maar je kan ik ben nou ik zei, mijn huis zou mij noemen hebben, een huis en die zou thuis, hoe is er op kon wezen. Ja. Die zou het eerst mij noemen hebben. Ja. Dat zie je de sneu voelen en zo zou het geer werden. Ja. Dat weer het verschil, denk ik. Ja. Ja. Maar in dit wat er in de leer is, Dick en ik zeiden van ja, maar dit is confectiegeloof, mevrouw Van der Meer. Jou bepalen zelf Ja. wat jou wil en net Ja. daaruit broeken uit dat Ja, ljouwen. dat is ik zo. Mat je net alles of niets. Mat je net, juster ziet hier Anne Hettinga, Ja. die echt katholiek is. Oh ja? Ja. Oh. En ik nog altijd naar het kerk gaat. En die
zit er correct oors om eigenlijk in. Want Oh, ja. die zei van, ik kies voor die kerken. En er zit misschien best wel dingen in die discutabel binnen, Ja. in de leren wat ik maak. Ja. Maar omdat ik daarvoor kies ik daar ook echt voor. En die had eigenlijk geen kritiek op de kerken. Oh. Die zei van, ik snap wel Ja. dat er kritiek mogelijk Ja, is, ja, maar omdat ik ervoor kies, ja, ging dat ik helemaal inzetten. ja. En dat zei ik modelleer hem eigenlijk een Ja. beetje naar mijn eigen Ja. smaakjes. Ja. Ik gooi dit er wat in, Ja. ik haal dat er Ja. wat uit. En Ja, dat is ik zo. Ik houd wat mijzelf bevalt. Ja, dat is zo. Maar je kan niks zeggen, dat is Ja, want we aanmatigend. weten toch niks zeker. Maar je kan niks zeggen, dat is aanmatigend. Misschien want, wel. Want waar is Arie van der Meer dat hij... Ik zeg net dat het zo is. Dat bevalt mij het beste, zeg ik altijd. Het Ja. is misschien wel net weer, maar het bevalt mij het beste. En dat dacht ik. Ja. Dat dacht ik eigenlijk als Maar een beetje hetzelfde kind. Dat als- dacht ik als een beetje kind altijd. Ja. Als ik maar één zwittenhond heb, wat net zo vaak voorkomt, maar het kwam vroeger nog wel eens vaker voor als nou, maar het komt nog wel eens. Dan ik om de oor, maar ik om mezelf, maak ik dat in wadder. Want Ja. ik denk, ik wil er niet mee omrennen. Nee. Nee. Dus dat dacht ik wel, ik wil het... Nou, dat is het weer. Wat? Eerst die eigen ja, mening ja, bepaald had, ja, uiteraard ja, had. ja, ja. Ja. Dat is wel steeds diezelfde En volgorde. dan maar in kom dingen. er liever, ik kruip liever toch het stof, dan dat ik met het gevoel om erin er zit wat tussen is. Dat is Ja, de- maar dat door moet het net houden, stofgroepen want dat is- bevalt me net, dat gevoel. Door het stofgroepen is de prijs die mijn leven betalst voor Ja, het in eerste instantie die eigen principes hanteren. ja, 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 En dat die je memo Ik wil- met het prentenboek. ja, ja. En ja. dat doe je Ja, als je ja, met ja, een ja. politicus in discussie geeft. Ja. En dat doe je in het Leeuwen. Ik heb nou bij me heb ik een heel mooi gedicht, Der Oer, van Epidam. Dat zoek ik nou eigenlijk even lezen, wat. Nou, kom maar op. Ja, Waarom is dat zo mooi? nou, omdat het zo past dat hij zei het. Ik ga toch wel naar het kerken van, al is mijn leeuwen oor, zoals dat van die oren, nou ja, waarom, dat leidt eruit. Ja, Oké, dat is wel, oké. ja, dat vind ik wel mooi. Maar waar heb ik die gedichten? Even nadenken. Die zitten toch gewoon in de tas. Dat is hier. Nee, want hier toch. Oh, in die tas, Ja, oké. want die heb ik eerst daar nog even lezen. Want ik denk, als ik die al lees, dan moet het wel een beetje... Gedichten lezen is lastiger als... Dit zijn 3 schriften. Daar heb ik in... toen ik ben liets weer alle volskreun van Ja. dingen die dus ben zijn. Oké. Heel apart binnen. Nou ja, die kunnen net al hier van lezen, dat is duidelijk. Leidt mijn bril daar, ja. Ja. En er ziet ik een hele mooie van Joost Zwagerman. Dus die twee, dat zou nog heel mooi zijn, dat ik die nou even lees. Ja, Ik luister. ja. Epidam. Epidam schrijft gedichten die moeilijk te lezen zijn direct. Die van Joost Zwagerman, deze althans, die lees ik makkelijker, goed, maar fijn, dat is het niet. Ha begrip, heet het. Hoe? Ha begrip. Ha begrip voor mensen met een zwak geloof. Ik geloof ek de ene dag al en de oren net. Maar ik viel mij goed in een biddende mannigte. Omdat zij leeuwen, helpen ze mij om te leeuwen in haar eigen bestaan, haar onbefettelijke wezens. Het is mij net vergeten dat ze als net volle leger als de hemelse machten schepen waren. Onder haar oneerlijkheid, het braunmerk van haar oude dagskens, binnen ze zuiver. Wanneer ze jongen, klopt het haar in de kelen de eer van de extase. Het meest wanneer ze stenen van het beeldje van de mem van God. Dat vormen is, zat ze haar on een been in Lourdes vertoonde. Ja wis, ik ben sceptisch, maar ik jong mij. En oerwin op die manier de zinstelling tussen mijn privé-godsdienst en de godsdienst van het ritueel. Ik vind dat heel mooi uitdrukt. Ja. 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 Waarom? Het rekt is zelfs. Nou, dat hij zich net uitzet
zien het soort leeuwen werd hij eigenlijk net met mij het, maar wat er dan ik zei, had begrip. En dan denk ik, ja, dat vind ik toch ik goed. Ja. Dat zou je misschien van mij net verwachten, maar toch is het zo. Hij heeft meer begrip als ik. Ja? Dat is jou ook daar. En toch vind ik het mooi. Ik wel zo benijd naar wat je eigenlijk dat hij in dat gedicht en dat dorst ook ik vregens eigenlijk begrip van onvolkomenheden of van dat het misschien wat lastig uit te lezen is of nou ja, je verdedigt je eigenlijk al tegen een gebrek aan logica misschien of wat ik maar wat is en door zegt het heel nadrukkelijk en op een hele safte manier zeg maar dat Leeuwen een beetje naar die honger best wel die noffelijk en plezierig in vielst. Ja. Maar waarom had dat stukje, daar gost ik heel veel dingen dus voort van dat Leeuwen. Maar waarom had dat stukje nog nodig? Wat brengt dat stukje? Dit? Nee, dat stukje Leeuwen, Ja. of dat gevoel, ik noem het Ja. maar zingeving of levensovertuiging. Ja. Ja. Wat brengt dat daar? Waarom had dat nodig? Waarom kiest Ik heb het net nodig, maar ik ken absoluut net zoals je schreeuwt van... Ik wil net hier een man die geregeld nou in trouw schreeuwt, die het helemaal 100% atheïst weer. En eigenlijk zei het, wat ergens Vrooman ik dat zei, eigenlijk kan het net zo wezen. Eigenlijk... En dan zei er, en zo langzamerhand krijgt hij, dat wordt vond ik zo prachtig, krijgt hij zo genoeg van mensen die zo parmantig zeker weten dat ze alles alleen kunnen doen. Maar waarom kan er eigenlijk net niks wezen? Nou, het bevalt mij, ik zou het te keel vinden. En dat is een heel zwak argument, dat weet ik wel. Maar toch heb ik dat gevoel, eigenlijk wil ik een heel soort bal tegelijk in de lucht houden. En soms moet ik eens hier een lek zitten, maar dan komt er wel weer een komt er een plak, of net. Dan heb ik aan 12 treien genoeg misschien. Maar, en dan denk ik van, als dat juist, wat wij eigenlijk al hier nog net weten, net één kan zeggen hoe we correct lippen krijgen hebben. Net één wetenschapper kan het zeggen. Nee, maar je kan ook zeggen van als het vergelijkt is met 100 jaar geleden, toen we dit nog net wisten, hoe de oorsprong van het leven. Ja, we weten al volle meer. We weten nou dit. Ja. Een heel iets hoekje nou net. Maar misschien, ik weet het net. Misschien komen we erachter, maar ik denk het eigenlijk net. Ik denk dat we het laatste net vinden. Maar ja. En is dat reden genoeg om... Nee, maar dan denk ik van... ik wil dat vooral open letten. Dat er... dat er ergens en waarom zou dat net een vorm van energie wezen kunnen? Want waarom is er net niks? Nee, maar Guinea is er wist van. Guinea weet het zeker, ik net. Maar de ene die kiest vanuit die onzekerheid van... Nou, dan doe ik het lekker zonder, want ik weet het net. En de andere die zei van, ik weet het net, maar ik neem toch maar iets tot mij. Nou, maar dat heeft natuurlijk met mijn eigen gevoel te maken. Ja. Omdat ik denk... Er is meer tussen hemel en aarde, om zo maar te zeggen, als wij weten. Wij weten. Ja. En als je... En zoals de keel vind je het zonder. Waarom is er liefde tussen mensen? Dat is een vergelijkbare vraag? Haast wel. Okay. Ja. Volgens mij is het een verschil in. Leefde is ontoonbaar. Je yoga leefde tussen mensen en structuren. Maar laat ik zeggen, als je leeuwen in het feit dat de eeuwigheid mij docht, op allerhande manieren, als je daar eer voor krijgt, dan zeg je het. Dat op iedere manier dat tussen mensen toch werkje kan. Als mensen gebruik maken van de mogelijkheden, God, zit ik dan maar op mijn manier, is beschikbaar. En soms willen we dat, en soms niet. Ja. En zonder zoals het maar keel vinden, zo is het. Wat? En zonder zoals het maar keel vinden. Ja. Ja. Dan zou ik denken dat ik te gauw mijn dingen oudbosken ga. Ja. En dat maakt net te gauw doen. Het is wel een verrikking als je denkt dat dat er is. Ja? Ik al is net weer. Ja? Ja. Ik heb nog eens een keer iets heel eigenaardigs van. Ja. Van, doet wij
Herman en ik waren in Echternach. Ja. En er is een crypte en er is Willy Broders, een van de apostelen die u zal hier bekeerd had, Ja. die is daar begroeven. Ja. En daar hebben we bij in die crypte hebben we bij die tombe staan. Ja. En, Die thee had het op. wat? Hij zijn teen aan het op. Oh. Ja, je hebt zien bij die tombe. En daar zien wij. En we zijn er even west. En dat het op mij, op mezelf, vond ik het idee dat ik bij zo'n man die dan in uw omkrieten, weet ik het, 1400 omspaand had en u bezocht had u bij het leeuwen te brengen. Ja. Ik wilde dus terugrekken. Ja. Het eigenaardige is dat ik van dat moment, verder weet ik niks, alleen nog dat ik ontroerd weer. Dat ik letterlijk van oortsjoegen weer, dat ik hem daar gebalsemd en al lezen zeg. Dus wij binnen letter ben wij er met 12 van ons jongens nog west. Ik zei dat me voor alles even zijn, dat is echt heel geweldig. Het weer net zo. Daar wie ik helemaal door van de wiezen. Ja, ja. Want ik weet er zeker van dat ik dat zo'n heer. Ja. Ja, vreemde dingen. Hoor. Ja. Ja. Ja, doe ik het gewoon Ja. uit. Toen zei ik, nou ja, hij had er vanzelf nooit zo'n lijn. Nee. Nee, klaar. Dan is het weer oor. Dat is maar, ook leer. Ja. maar dat ik er zo zeker van weer. Ja, maar ja, Maar dat is gewoon verbeelding vanzelf. Ja. Dat is zonder meer verbeelding. Ja. Leuk. En nou doe ik die van Wakend over God van Joost Zwagerman. Ja? Die is ik helemaal om het worstelen met God geweest. Hij is er net uitgekomen. Nee. Iemand belt mij telkens op. Zegt niets. Vaag hoor ik een verre ademtocht. Het kan de mijne zijn. Maar ook die van de ander. Die hardnekkig zwijgt. Ik leg weer op. Ik ben nu een man die vreemde telefoontjes krijgt. De display toont een nummer met de code van een land dat ik niet ken. Ik toets terstond. Een voicemail klinkt. Hallo, met God, ik ben er niet. Laat naam nog boodschap achter. Ik bel nooit terug. Leef rustig verder. Wacht desnoods tot de piep. Maar zwijg. Prompt word ik door de beller teruggebeld. Weer hoor ik niets. Hoog uit die vage adem. Ik ben de man die stil zijn hartslag telt. Ooit bel ik hem terug. En zeg dan wel iets na de piep. Dat doe ik niet meteen. Ik wacht tot ik een geheim nummer krijg. Die dag is nu. Contact is hier. Ik toets het nummer in. Krijg geen gehoor. Hij was me voor. Hij heeft mijn nummer ingesteld. Ja. Nou, ik vind het prachtig. Ja. Ja. Ze zeggen ik al keer iets over de... Wat? Ze zeggen ik al keer iets over de... ja, eigenlijk weer datzelfde indekken van Ja. We krijgen het verhaal nooit doen, Nee. maar Nee, sorry nee. daarvoor en, Ja, en ja. op een mooie manier proberen we dat te omschrijven. Ja. Ze omschrijven het heel mooi, Ja. maar het had toch wel steeds die verdediging. Ja, ja, zeker. Ja. Het is een worsteling. Ja. Wat dan, hoe heet die Jacob al had met de engel. Worsteling met de engel. Ja. Nou, Ja. en dat Ja. is een prachtig verhaal. Ja. En dat is het. Ja. Ja. Je kan ermee worstelen en je kan, zoals ik dacht, het makkelijkste doen van neem maar aan wat jezelf het beste past. Ja. Ja. Ik worstel Eigenlijk met. wel heel verstandig. Dom nou. Ja. Dat is wel heel makkelijk. Ja, vind je dat te makkelijk soms? Vind je dat te makkelijk soms? Nou, ja, soms ik op dat idee komen ben, ja, vind ik dat heel noffelijk. En het dacht me echt goed. Ja, Ja. Nou, dan is het goed, ja, toch?
Ja, tuurlijk. Ja. Ik denk, waarom een leeuwen hoeft net dreig te wezen? Nee. Waarom? Nee. Nou ja, omdat je toch ik dan verboen wezen willen met een leeuwende mierskip. Dus in dit geval met een katholieke kerk. En dan zien dingen onderin die net kloppen. Althans, net kloppen, nevens jouw eigen moraal of hoe het jou ging. En dan moet je dan een waai in je ziekje. Dus ik zeg een kind van wegwezen met die kerk. En ik ga wel tussen te leeuwen op mijn manier. Ja, maar dat doe ik. door worst wel het boom met die kerk houden. Nou, eigenlijk net. Nee? Nou, ik heb net officieel, ik ben voor 100% boetensteerder. Ik wil wel weten wat er gebeurt. En ik heb totaal, en dat heb ik bijna geen een van allen, enige rancuneuze gevoel sinds we bij de kerk. Maar ik heb er eigenlijk niks met mij. Maar als ik wat jaar in de kerk wat ze goed doen, ze doen soms ook wel eens wat goed. Maar Dan ben ik er wel blij om. Ja. Dan zeg ik net, nou ja, dan zullen ze dat nog even wel. Nee, wat goed gaat. Omdat het toch belangrijk is dat er een kerk bestaan blijft? Oh, nou, bijvoorbeeld. Ja? En voor een heel soort mensen is het belangrijk, kennelijk. Wat Epidam dan ook vindt. Ja. Nou, toonbegrip, ja, dat is ik wel zo. Dat dacht ik van mensen boeten de kerken. Wat zou dus nou hoe die Duitser, Wat? die Duitse spreuk, blijf in dein land Ontweren dich. ontweerde dich. Ja, blijf in deinem land ontweren dich. Dat is wat Stoom met kerk eigenlijk ik dorst. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik heb dan ook een tierthand, dan begonnen we met een groep. Ik heb dus een hele discussiehond een briefwisseling met bischop Muller. Ja. In die tijd begon ik me vreselijk op te winnen dat het officieel in het kerken nog altijd zo is. Dat onder andere praktiserende homoseksuelen, die mochten dan net officieel net onder communie. In bijna al het kerken, als ze het al nog dienen en er nog onheen, Ja. dan gebeurde dat gewoon en net in zei er wat van. Zoals ik dan altijd zeg, in de Roomse kerken kist altijd nog noffelijker de regels overtreden, zodat ze veroren worden. Dat is altijd nog moeilijker, want dan moeten ze het aan dat ze verkeerd west hadden. Gaan er dan maar doorheen. Ja. Nou ja, zoiets is ongeveer. Ja. Maar goed, ik denk van, toen wij na de oorlog de pil opkwam, en dan weer het zo, dan moesten de bisschoppen eigenlijk zeggen dat de vrouwen die pil net broeken mochten. Voorbehoedsmiddelen mocht net. Nee. Net één het nou trouwens meer over de pil, maar nog altijd wel over condooms. Heel eigenaardig. De pil is al heel lang, ook in de kerken eigenlijk stilzwijgend geaccepteerd. Maar condooms had een mooi. Maar goed, dat is even terzijde. Dat is mooi vrijer seksueel verkeer. Ja, dat is ook even terzijde. Maar ik wil maar doe zijn, en de bisschoppen die we doen hier, die zeiden dat net, dat mij net van die pil, die zeiden mensen, dat is jullie eigen verantwoordelijkheid. Dus ik schreeuw naar Muller. Ik ga eerst met uw eigen pastor praten. Ik zei, het is toch belachelijk dat ze nog zat zijn homo's zeggen. En het enige wat ik met mijn hele actie bereiken heb, is dat die pastor in Bozen, die heb ik omgekregen. Dat hij er begrip voor kreeg. Dat is het enige wat ik bereiken heb. Maar fijn, ik zei, ik wil de bisschop erover schreeuwen. Nou, hij vond het best dat ik dat deed. En ik zei, ik vreeg in die bisschop net, ik zal zeggen dat hij toch ik wel snapt dat het een verouderd standpunt is en dat het toch al lang door de inhoud is, door alle ontwikkelingen. En, maar dat er voor mij, dat ik al genoeg vind zo, als er publiekelijk zegt zo, daar hebben we het net over, het is je eigen verantwoordelijkheid. Ik zei, hij hoeft nou van mij nog net eerst wat te zeggen wat hij ervan vindt, als hij dat maar zou. Nou, dat deed hij dus net. Hij een paar keer heen en weer schreeuwen. En hij vond een hele goede regel en hij deed het net. Maar hij had toch gelijk vanuit zijn instituut? Nou, toen schreeuw ik terug. Zolang zij net wel kon binnen, ging ik nog wel naar het kerken misschien, maar ik ging net meer te communie. Dat doe ik net. Dat heb ik daarna net met deed. Dus als ik er alles ben, dan doe ik dat net. Want ik zei, je manipuleren het sacrament. Dat je zelf zegt wat wel en wat net er ondeel nemen mij. Maar voest dan net dat, ondanks dat het die moraal het is, Ja, dat hij zijn dat redenering wel klopt en even zien leren? Daar komt het vervolg op, dat is zo. Want
toen kwam Eik, en met Eik heb ik verder niks gedaan. Die heb ik nooit skreun ergens oer. Maar toen kwam de Korte. En die heb ik op een hecht gesteld van de briefwisseling die ik bij Mulder had hier. En die bellen mij op. Ja? De Korte. Oké. Ik denk dat we minstens een uur aan de telefoon zitten hadden. Ja. Oer alles en nog wat over de kerken praten. Maar begon je mij vanzelf. En dan, hij lost het zo voor hemzelf op. Het was een heel prettig en heel ontspannen peteer van beide kanten. Ja. En we hier beide een liekevolle inbreng. En hij zei, ja, van de ene kant ben ik leraar. En als leraar verkondig ik dus wat de kerk voor regels heeft. Ja. Maar als herder, zei hij, snap ik dat mensen zich lang niet altijd aan die regels kunnen houden. En, dat daar leeft het er mij. De kinderen zat het uitzicht ontspannen mijn lipje. En vies dat een kerkelijk leider dat... Wat? Vies dat een kerkelijk leider dat kennen mat? Zat hij dat docht? Zo dachten ze het al hier. Maar ik vind dat, dus ik heb hem later in Bos nog een keer getroffen en hij vindt dat echt dat ik dan wat zo exact redeneer van, wat is het? Van die, we binnen niet protestant, maar we hebben de inslag, hoe nemen we dat ook weer? Calvinistisch. Ja. Hij vindt het wat een Calvinistische redenatie van mij. Ja, oké. En hij vindt dus eigenlijk dat hij wat zoekt. Hij zei, nou ja, dat is zo, ze binnen meisken. Oké, maar dan En ik zei, van de ene kant vind ik dat eigenlijk wel goed. Ja. En van de andere kant ergert het me dan ik. Ja. Maar, Want ik zei, daar ga je al voorbij, dat er een heel soort, nou misschien wel net meer, maar nog, daarom begon ik mij. Maar terug dat een homoseksuele man bij mij kwam en zei dat hij er zo last van hier. Ja. En ik zei, dat is volslagen ten onrechte. Ja. Dus daarom, sinds ik zei die man, daarom wil ik dat het ooskomt. Omdat mensen er last van hebben en dat net terugte is. Nee. Maar ik wil het aan de andere kant ook wel even opzieken. Als hij zei van, oké, dit is de leer, maar het is feitelijk een beetje rekbaar hoe mensen ermee omgaan. Ja. Kist ik zeggen van, oké, dat is onmenselijk en wel sympathiek en dat jouwt wat rondte. Maar eigenlijk bak je het cynisme daar maar ik al in. Hij pakt. Het cynisme in het systeem bak je dan eigenlijk al erin. Ja, ja, Nou? ja. Want dan kun je alleen wel zeggen, Ja. Ja? Maakt het al heel niks Nee. uit. Nee. Dat doet hij daar mooi echt. Ja. Ja. Nou ja, maar dus Dus op in dat die zin, punt... en daarom vond ik juist Orne Hettinga zo interessant. Ja, Die zei van, nee, dat cynisme moet je dus net inbakken of dat confectieleuwen moet je dus ik net beziekje. Tuurlijk zitten er randjes om en alles, maar wat je de verkiezen, maar je gewoon helemaal verkiezen en dan moet ik helemaal verstaan. ja. Dat is wat hij zei. Ja, ja. Ja, dat is mijn head wat. Ja, oké. Ik snap ook wel dat het die manier net Ja, is, ja, maar ik ja, vind tuurlijk. het wel... Ja, zo is het. Ja. Ja, ja. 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 Dat is het. Ja. Ja, dat is weer. Is mooie volle moine is weer voort, Agi. Wat? Is mooie volle moine is weer voort. Ja, hij is weer voort. Ja. Maar we even muziek opzetten? Wat? Maar we even Ik muziek heb opzetten? wel wat mijn noemen. Wat is mijn naam? Ik ben op het muziekgebied ben ik een volslagen analfabeet. Ja. Dat wil net zeggen dat muziek mij net rekt, maar de vreemdste dingen rekken mij wel of net. Ja. En ik weet er altijd een heel iets beetje verder over te vertellen, maar... Was ik thee? Maar ik vind het, maar als het er dan op, ik heb thuis wel, jawel, ik heb thuis toch wel een zwikje mooie cd's. Ja. En een paar daarvan heb ik meegenomen. Maar uiteindelijk, als ik dan denk, nou kan ik mooi even neer opzetten, heel rustig nou, hè? En uiteindelijk kies ik als altijd voor stilte. Wat? Voor stilte. Ja? Uiteindelijk dacht ik wil toch net het om je heen houden. Nee? Ik kies eigenlijk altijd voor stilte. Dus uiteindelijk draai ik maar een heel iets beetje muziek. Ja? Ja.
In En dat in dat komt grote huis, omdat ik altijd dan denk, nee, nou, ik wil het toch wel even stil gaan. in dat grote huis, Ja, mooi al die herinneringen. ja, En dan had de muziek net nodig om Nee. terug in gedachten heen. nee, eigenlijk te is het zo. streamen? Maar als ik dan, ik zeg dan wel naar zo'n programma bij Grieks van Paul Witteman. Ja, En dat vind ik heel mooi. ja, En dat is een jelle oren, dan zit ik er, ik voor een oren is het zo wat. ja, Dat vind ik prachtig. ja. Maar uit mezelf dacht ik het net vaak. Ik net als het En schreeuwen is, toch dat het vind ik lekker mooi. is. Dat... Nee, daar Nee? kan ik het er net bij gaan. Nee? Nee. Ik net dat het een hele Het mooie... wat stil bezig. Ja? Ja. Als ik echt zit te tinken, dan kan ik er geen lawaai bij Nee? hebben. Nee. Oké. Nee. Wat moeten we nou even opzetten? Nou, wat ik bijvoorbeeld heel mooi vind is Requiem van mijn vriend, van Preisner. Vind ik heel mooi. En ik vind van Arvo Pärt het Te Deum, heb ik ook mijn vind ik prachtig. Ja. Welke en- haast het eerst? Wat? Welke haast het eerst? Ja, ik zit nog even te denken, want ik heb nog een Brandenburger concert van Bach, vind ik mooi. Arvo Part had een mooi verhaal. Arvo Pärt, dat Te Deum vind ik echt heel erg Nou, mooi. dan pakken we die. Ja, Zit die hierin? oké. Ja, die zit erbij. Pak ze hem of pak Ja, ik hem? Pak ik hem maar. wil hem wel pakken, maar ik doe Ja. als ik goed in die speel. Nou ja, ik zal er wel even in. Ik zal wel even wat. Ja? En ik ben net zo soort, want ik heb hem zeker. Nou, zie ik even wat ik verder ga. Want nou, dit is die prijs, nou, die vind ik heel mooi. Oh ja, en dit moeten we natuurlijk. En het Koopmans vind ik heel mooi. De cantates van Oh ja, Bach. ja. Sommige dingen van Bach kijk ik totaal niks maar. Nee? Nee, maar dit is het loon achter het eer van de nullen. Dat meisje hoort de Pruksmeijer en ik te jaren. Ja. En dit is het eerste deel. Oké, wanneer is die uitkomen? En dat wat weet maar zo. Maar dit is dus wel net een professionele opname. Nee. Maar het is toch wel aardig mooi. Op zich is het wel leuk om het even te Maar is het mooi, is het een goeie, klinkt die goed? Hij klinkt wel Maar dat goed. was dan wel te kwaad natuurlijk. Gaan we nou een slecht op. Nee, Hoijte weet dat ik hem meeneem. Oké. Hij vond het goed. Oké. Ja, dat weet er. Ja. Nou, zullen we die eerst eens doen? Ja, nog maar eens even. We kunnen gewoon een stukje doen. Als dan denkt het, Ja. het loert is net mooi genoeg, dan houden we er met op. Ja. dat Misschien, zit er vind ik wel. de tekst wel helemaal niet mooi. Leonard Cohen, dat vind ik mooi. En ik heb een peer van zo'n zeker omdat ik van sommigen de teksten maken had, maar dat hoeft van mij helemaal niet. Nou, en dit is dat Te Deum, dat is wel heel mooi. Maar ik ken het Te Deum net van Nee? Arvo Ja, dat is Part. Ik heel ken wel mooi. wat Ja. muziek van Arvo Part. Dat vind ik echt wel heel mooi. Ja, mooi nou. Ja. Ja, daar heb ik wel een soort van, maar En waarom vond deze dan nou, die bij vind de ik het mooiste? mooiste. Oké. Ja. Lees ik er even bij. Ja, doe maar even. Ja. Dat draait echt nog muziek van cd's dus? Wat? Ja. Ja? Van cd's, ja. Ja, maar net... wij draaien dat al je van internet en Spotify en dat soort dingen. Oh, Maar daar dat kom was ik er net aan ta. Ik heb wel wat van Ucia, die dat van mij dien had, zeg maar Ja. zeggen. Van de Beatles, dat vind ik dan ik wel mooi. Oké. De Beatles. Dan hoop ik dat er het doet. Anders mag ik aan mijn laptop heen pakken. Ik probeer eerst die oren heen weer, want deze gaat net zo makkelijk. Hij won net, Archie. Nee? Nee. Maar dat even anders. Helemaal niks. Ik pak mijn laptop even en dan doen we het daar even in. Kijk het ik weer. Ja.
Er lijkt een bril onder toch, of nee? Ja, dat is oh, mijn- nee. Oh, dat is Maar ja. goed keer Ja. denk je helemaal niks. Ja. Dat is nog een hele dag. Rustig, rustig, rustig. We hebben geen haast. Nou, nee. En is dit nou dit oratorium dat erop is of een oren? Ja. Maar dat het lukt, weet ik nou net. Want een laptop Nou, nog niet hou er eens maar mee op hier. Nee, ik probeer het eerst. Ja, oké. Op Jan kan altijd nog. Ja, dat is ik zo. Ik jij wel iets, maar dat is heel zacht. Misschien wordt het nog beter. Ik doe de kachel er een beetje.
Het vereist enige uitleg, Agi. Wat hebben we nou Dit is de geslachtslijst van Jezus die ze hier lezen. Ja, want het Of klonk zingen. als een namenregister. Wat? Het klonk als een namenregister. Ja, Ja. ja. Dat is het. Ja. Daar begint het mee. Want dit haatstikt, dat eindigt erbij van... dat dit is dan de verwachting, de tijd van de advent. Dus we volgen het kerkelijke hier, maar dat gaat gewoon eigenlijk over menselijk leven. Dus het gaat dan nou heel over de verwachting. Ja. En dat houdt dan, die verwachting, dat is dan als het kerkelijk is bij de geboorte van Jezus dan. Maar daarna is dan dat dan Herodes bevel houdt om alle ben. En dan, wat de koning is bang, waarom is de koning bang? Net de wraak of staat er bang voor, maar dat eindelijk roepen van haar namen. En dan komt dit nog weer even een keer terug. Daar is er bang voor, dat eindelijk roepen van die namen. Ja. En het is een project van Hoyte Pruksma. Ja, ik heb dus de teksten maken en hij maakt de muziek. Hij gaat wel verder. Maar waar is een idee weer? Van Hoyte of van Dijk? Waar had het initiatief naam? Ik maak de teksten. Ik ga een dichtbundel maken, de snijden. Ja. En dat ga je over alle snijden. Als ik dan de Gisbert Japiks leerde uit Roem, dan werden de snijden altijd het meest aparte. Want er kwam geen meestje, een visker of zo. En dan vreeg ik wat die man vangen mocht. Want alle mannen van het hier is wel wat oors. En dan wist net wat ieder man mijn angel om onthouden had in dit land. Het is echt... Maar ze had bestuderen. Dat heb ik al hier op internet opzocht toen. Ja. Dat net al hier opnam, maar dat wil ik gewoon weten. Dat is echt verschrikkelijk. Maar fijn. En dan daar heb ik dus gedichten door maken. En dan mediteren en wat toch al die mensen, dan had ik de dien nog dicht. En nou ja, allemaal fantaseren. Maar even zien wat er in de kerk, het kerkenjoet is. Misschien kijk dat ik broeken nou, zo. En die dichtbundel die zeg hij. En toen zei er zo'n soort oratorium maar we hebben. Die over dit soort van dingen. Nou, en dan heb ik de tekst van maken. En hij is al een stuk verder. Maar ja, alles zit op Jeeld vast. Ja. Dus als het net komt, gaat het gewoon net verder. Maar toch wel de verder gaan. Hij is ook al een heel lang verder. Want het tweede deel is dan een Soendebok. En we hebben al een prachtige figuur voor de Soendebok. Die wil dat ik graag. Smink. Frederik Smink? Ja. We hebben dus al de repetitie, maar dingen, maar dat hij dat lezen, prachtig. Ja. Prachtig. Dus hij wil het wel. En nou, die zei nou tegen mij, het van de week het er nog bellen. Hij zei, ik moet nou gewoon een heel soort oren dingen, sinds ik nou oud. Dat dacht ik, zei er. Want ik moet componeren en ik wil dit eerst doen. En ik dacht volle oren dingen. En ik wil dit nou verder... Maar er is nog geen Jeeld. Maar, nee, precies. En zolang het er geen Jeeld is, toch ik vind net dat we dat op mezelf handig aanpakken. Maar ja, ik zit er net echt in. Ik scroll de tekst. Ik praat wel overal maar ik vind dat we dat net handig aanpakken. Maar ja, misschien ken het ik net beter. Dat zou heel goed wezen. Daar heb ik een oordeel over. Maar goed, daar zit het. Nou zitten we erover te denken om voor een eenvoudiger opzet te kiezen. Ja. Want als alle jaar dus het heel grutst was, maar alle jaar professionals, dat werd verschrikkelijk duur voor zo. Ja. Dus misschien moeten we dat maar gewoon vergeten. In eerste instantie, we moeten eerst wat eenvoudigers te presenteren hebben, denk ik. Hoe is het? Het is prachtig om je eigen teksten op zo'n manier... Het is prachtig om je eigen teksten op zo'n manier in muziek rond te jaren. Natuurlijk. Ja. Dat is geweldig. Ja. Dat is echt heel mooi. Ja. Alleen jij alleen maar namen. Hij zit er eigenlijk heel makkelijk van aanmaken. Als ik gewoon een rietje naam mag, hem gewoon opschrijven. Ja, dit is nou... Ja, hij komt dan op het idee om dit te broeken, hè? Dit register. En dan denk ik, ja, prachtig. Ja, hè? Ja. Zullen we nog een stukje jaren?
Wat? Nee, om mij, wat was toch zo, hoor, als ik denk, de kwaliteit is op zichzelf... Zullen we het todeum beharken? ja, ja, dat is goed. We hebben er toch een indruk hiervan gekregen. Het is wel heel mooi, hoor. Ik vind het toch, ondanks dat het een amateuropname is, dat het toch wel heel mooi is. Ja. Maar, ja. En dan krijg je dus verder meer dat die verschillende personen dus hun rol zingen. Ja. Vertel mij in tijd even over Arvo Part. Want dat is een Baltische componist ook, hè? Ja. In het boek van die Baltische Zeeuwenskroot, die Jan Blokker, die had er. Ja. Die schreeuwde ik oer hem, oor deze familie. Dat is echt prachtig, dat boek. Jan Brokken. Ja. Brokken. Ja. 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 Oh, ik zei het verkeerd. Blokker zei ik, Ja, maar Brokken. Jan Brokken. Ja. Ja. En wie een Litouwer of een Let, wist je dat? Dat weet ik niet. Een van die, ja, nee, een van die landen. En daar beschroot hij ik in van dat het in Riga, Estland, Riga, Ja. dat ze daar, dan is het nog onder de communistische bezetting. Ja. Dat een vrouw die erbij was hem vertelde dat Arvo Pärt erbij was en dat hij het credo dat gepresenteerd werd in die kerken. En toen weer nog onder de communisten. En dat ze daar, nou ja, dat begint dan. Maar dat het op een bepaald moment zou werken, dat die hele kerken zich het vol meesken en dat zij betrekkelijk snel, dat die vrouw die beschreef dat ik prachtig, van hoe ze dan mij elkaar inwien en rekken worden terug die tekst. En dat ze in één keer het gevoel kregen, het komt weer goed, er komt weer wat oors of zo. En dat ze helemaal alle heersteen gingen en als ze dat beschreeuwden, dan is dat haast mijn meidje. Dat is echt prachtig. Wanneer en dat mensen dan mij elkaar het gevoel krijgen, wij komen uit deze ellende weg. Het heeft nog jaren daarna worden, maar het is toch uiteindelijk is het gebeurd dan. Niet, nou zit ze weer in Noord, maar... Arvo Pärt, een kunstenaar die een maatschappelijke beweging ja, op gang krijgt. ja, prachtig. Ja. Dat vind ik echt schitterende dingen, dat gebeuren kan. Ja. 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 Wat er bij En kunstenaars dat ook is is? bij alle grote groepen, hè, dat kan die zowel beangstigen als dat er opgerekt van wist. Want het kan ik heel dreigend wezen. Grote groepen die mij elkaar wat dan ik maar doen. Ja. Maar het is altijd fascinerend, vind ik. Ja. Het dreigende kan toch heel fascinerend worden. Ja. Ja. Maar dat trekt me altijd, dat soort dingen. Ik ben soms ook akelig van geweest. Maar Ja? ja. Ja. Kist het wel jaren? Want het is heel zacht eerst. Wat? Kist het wel jaren? Een keer het haast net, nee. Het is heel zacht. Ja. Oh, maar het komt direct wel harder, denk ik. Oh ja.
Zak is mijn batterière. Wat? Is Oh, mijn batterière. nou, hier is het nog wel aardig goed, hè? Ja? Ik ga even plassen, ja? Ik kom zo weer. Ik ga even plassen, ik kom zo weer. Ja, goed.
is wel mooi. Wat zei je? Mooi. Ja nou? Dat vind ik het. Ja. Was ik wat drinken, Agi? Wat? Was ik wat drinken? Nee? Ik heb hier nog allerhande dingen. Ja. Nou ja, Zeg maar weer wat. dingen uit mijn. Ik weet niet hoor of het wat is, maar het is op mezelf. Misschien zitten wel leuke dingen bij die. Ik zou daar nog wat zien letten. Ik nog. Ja, dat eerst maar eens. Zullen we dat even. eerst eens wel? Ja, dat eerst eens even. Misschien vindt het wel helemaal niks, maar ik denk misschien vindt het ook wel interessant. Even dit onderkant, ja? Wat? Even dit onderkant. Ja, dat is ja. Ik ken altijd straks nog. Daar is het. Ik in daar wel even Kom maar even aan deze kant. Ja. Ja. Dat is altijd het mooiste. Want ik zie het wat na te denken door dat machtsding van mij. Ja. En toen dacht ik, wat vind ik nou het meest indrukwekkende filmpje of fragment wat ik ken, wat daarmee te maken had. En toen dacht ik eerst aan Shoah. Die heb ik heel allereerst gewoon. Ja? Ja. Dat eigenaardig is dat in het Herman is in mei verstaan en in de mannen daarna heb ik om iedere onbegrijpelijke reden, net maar één, maar toch in december heb ik die hele show uitdraaid. En ik kan eigenlijk net uitlezen waarom ik dat deed. Nee. Dat is wel zo. Net in één joen, maar joen na joen na joen. Ja. Maar dat is hier niks meer helemaal te maken, of wel? Nee. Nee. En toch deed ik het. En had je... Ik kan het net uitlezen. Nee. Dan zit je al in je verdriet. Alleenig, ja. En dan zit je in je verdriet en dan ga je Ja. een van de meest vreselijke documentaires. Ja. Ik kan het net uitlezen, maar Nee. toch is het is gebeurd. Misschien dat het... Maar nee, ik kan het niet uitlezen waarom het gebeurd is. Nee. Dat is gebeurd. Waarom maakt het jou zo'n indruk? Behalve het onderwerp natuurlijk. Ja. Nou ja, het idee altijd dat een heel soort mensen het weten. En het toch mijn limpje kennen. En het toch teruggaan. En toch van haarzelf. Ja, het is ook gewoon begrijpelijk. Mensen kennen net in alle situaties natuurlijk dadelijk, maar haar eigen leven veroordelen omdat er in de buurt wat gebeurt wat net in wat is of zo wat. Maar, en toch vond ik dat de manier waarop ze er sommigen konden er absoluut net oer, om erover te praten net. Mhm. Maar soms ik wel, nou ja, het weer zat het weer. En, ja, het weer de Ik tijd. vond het indrukwekkend dat het zo goed zien liet. Dat het alle Jelitse radertjes binnen. Ja. En iedereen had dan een argument om te zeggen van ik ken er niks aan doen. Ik ken er niks van, nee. Want de ene zei van ja, maar Ja. ik ga alleen maar door de spoorwegen. Ja, En ja, de andere zei precies. van ja, Ja. maar ik ga alleen Ja. maar door de Ja, pijl. ja, En, zo is het. Ja. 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 En als ik niks met die en hier, dan wil ik gewoon teruggaan. Dat is ik altijd het argument. Ja, Nou? ja. Maar dat Dat- wie ik zo, want dat wie ik omdat zo. het door zo Het volle gebeurde liedje- toch, ja. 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 Maar dat dan bij gelijks zo'n een als... het is vreselijk hoe ik aan het mijn naam zet. Die filosofen, theologen, die ook bij dat Hannah proces... Arendt. Wat? Hannah Arendt. Ja. Eh, Het Eichmann-proces. Ja, dan ben ik het net mee eens. Nee, ik vind... uiteindelijk had hij voor hemzelf een verhaal betocht. Maar de man is natuurlijk... Het natuurlijk een ooit moment had hij weten wat hij deed. Ja. Hij is net van het begin af aan alleen nog maar een knecht geweest die uitvierde wat hem zei werd. Dus kind, maar ik had het zelf nooit zien of lezen, maar dus kind een moment te wezen in dat proces waarin Ja. hij door de koer valt. Ja? Omdat, Oh ja? omdat hij
steeds zoiets van, ik wie maar een heel iets raderlijker, Ja. ik wist het net, ik hoorde niks van. Dus hij maakt hem zelf heel liets Ja. en daar was je eigenlijk onschuldig. En het schijnt een moment te wezen dat een rechter of een officier van justitie op een gegeven moment hem zei had van, dus je bent eigenlijk maar een heel liets, onbelangrijk mannetje. En dat hij toen zei van, nee. Ja, eigenlijk tekende het daar mooi weer van. Ja. Dus ja, dat is ontzettend opportunistisch natuurlijk. Ja, zeker. Zie, ik heb me vastgesteld dat je op het moment helemaal oud stond binnen. En, maar in het begin had hij vanzelf weten wat er neer. Ja. Tuurlijk. Ja. En daarom ben ik het net met Hannah Arendt eens. Oké. Maar ja, daar had ze geen les van al. Die had geen leuke brieven beschreven? Wat? Die had geen leuke brieven beschreven? Ja, want ik moet die eigenlijk wat oorschijn letten. Ja. En misschien vindt het wel, zelfs wel geen link, maar ik zit er ook naar te zieken over die machtsvraag. En ik heb dit net voorbereid, want dat scherpt mijn jongen iets in toen ze daar hier is. Ik denk, hé, dan wil ik dat even zien letten. Dat is een... er zijn echte beelden van 1979 door Saddam Hussein. Krijgt toen een macht weer in Irak. Ja. En zijn Ba'ath-partij, de partij wat hij ontroerst hier, hij organiseerde een partijcongres. Ja. En wat hij deed, is dat hij tijdens dat congres, maar de belangrijkste partijbond, dat hij volstrekt willekeurig mensen aanwezen. Ja. Dat is een verrader, die moet eruit. Dat is een verrader, die moet eruit. Oh, ja. Die mannen die waren echt letterlijk van het eer van de rest van de cel. Volstrekt willekeurig waren die eruit plukt en die waren executeerd. Oh ja? Krijg net in de cel, maar die waren afgevoerd en weer overduidelijk. Oh ja? Dat wie nou je verraders, die moesten nou geëxecuteerd worden. Dus daar zit een cel met een paar 100 man. En die mannen die binnen spookbenauwd natuurlijk, want die vielen echt die willekeur. Ja. En wat er dan gebeurt is dat op een gegeven moment komt er een Orijn en die roept, leven Saddam Hussein, leven alleen nog maar om... Ja. En die hele cel die wordt hysterisch en die gaat er niet mooi. En dat is die willekeur, op basis van die willekeur, gaat hij op dat congres in absolute macht vestigen. Ja. En dat... Ergens is dat natuurlijk briljant. Ja. Je kan niks zeggen, het is volkomen verwerkelijk maar om je macht te vestigen. Ja. En het soort macht wat hij wilde. Om je macht te vestigen, maak je de zwaarheid dat je volstrekt onvoorspelbaar wordt. Wat Stalin, ik deed dat soort dingen. Ja, die deed dat ik. Ja. Maar omdat dan heb ik mijn bril. Oh, hier. Ja, ik ben ook een hard man, ik maak mijn bril ook even aan. Hoe oud bist je? Zo'n 80. Nee. Dat is van wollen. Nee, ik ben 44. Oh ja. Het jaar van de bevrijding. Ja. Het is een documentaire, ja? Dus die echte beelden die worden wat... Dus het is een Engelse documentaire en... Nou, je krijgt wat overwisseling. Maar ze noemen als dus fragmenten van dat congres. Dit is Saddam Hussein. Ja. His fellow conspirators, he says, are in this very room. Members of the security services, now under Saddam Hussein's stepbrother Barzani Tikriti, take them out. Dan worden de eerste weer afgevoerd. Ja. Worden dan gewoon afgevoerd. Maar er wordt toch net zeggen dat het ter plaatse gefilmd is? Ja. Echt weer? Ja. Op dat moment, dat had hij dus echt georganiseerd. Zo. Dat er opnames van maken worden moesten. Ja. Om Hoe is het mogelijk? Ja. Ja, mensen worden invrienden worden gewoon afgevoerd. Hoe is het mogelijk? En hij zet maar een grote sigaar. Ja. One of those Cuban cigars that was given to him by his friend Fidel Castro. He's very calm, very cool. Then 10 more. He sat back, hoe is het smiled, mogelijk? smoked his cigar, and he was thrilled. He was enjoying the power. And he knew that now he was going to have unrivaled power. En ook komt eraan in Orijn. They had one choice, and that is to be loyalist, extreme loyalist, and to pledge their fealty to Saddam Hussein. Long live, oh ja. Zo. This ecstasy of the whole horn exploding in long live Saddam, long live the bar. In total, 66 alleged traitors are removed.
a third are executed by firing squad. Dus een trede van die ziel is executeerd. Zo. Niet een trede paard voor het hele Zo. congres. The purge of 1979 is a watershed. Dit is leuk. From now on, En dat, ik lees dit, ik ga een keer Zo, een nee, biografie lezen van Saddam Hussein. En daar waren deze scène ook in beschreven. Toen wist ik nog net dat er beelden van win. En dat had me altijd zo fascineerd. Ja, Ik ja. denk van, Hoe dat is mogelijk? het Ja, dus. ja, Dat is het dus, Ja. maar die macht. ja, ja. Je moet er zorgen dat je zo onvoorspelbaar wordt, dat mensen spookbenauwd binnen, Ja, daar toch? Ja. Door die willekeur. ja precies. die Ja, willekeur. ja, precies. En je moet er inderdaad, Ja. En hij krijgt dan geen enkele criticus, heeft hij dan meer oer. Nee. Want Nee. dat doort net in. en de uitvoerders, die zeggen al keer inderdaad Ja. hetzelfde als mijn show, Ja. die zeggen ja, maar ik ben maar een heel Ja. iets. En ik hoor ik naar de oors, want dan hoor ik zelf wel nee, weer. nee. Dus macht, En dan snap ze net dat die man nog voldwanning Jan kent. En toch maar dat ze West hadden. En dat is net te begrijpen. nee? Nee. Waarom niet? Nou, omdat je dan echt volslaan alleen nog steekt en elk bang van je is. En uiteindelijk ben je zelf bang, Ja, Stalin, maar wie kijk, ik spook en, eraf. en dan denk ik, zo dom kan het toch net wezen dat er dat net zucht. En dat vind ik dan, wat zijn de gevolgen altijd van dat soort dingen? Hier hij een keus, hier Stalin een keus. Om, Ja, natuurlijk wel. Ja? Natuurlijk wel, ze hier een wel oorzdwang kennen. Maar dan weer er misschien volle jaar Ja. net aan die macht kwam. Nee. Of Maar dat of maakt- uit die machtspositie wel Nee, eigenlijk ja, nee, je moet er denken van, ja precies, ik zou zeggen van, hoe wil ik eigenlijk zo prettig mogelijk, ik toch lipje. Ja. Nou, je er niks meer aan had. Alleen nog bang wezen moet van elke een. Ja, maar natuurlijk. Maar Tegelijkertijd ken je alle... en de woorden die te limblad bij mensen die je altijd naar de moelen praten, of wat is daar nou nog aan? Nee, nou, net volle discussie meer. Nee, dat is Maar niet ja, gewoon. je hebt al lijzen, je auto's, je vrouwen, Nou, dan je vind je dat toch niks meer aan. Nee? Nou, die vrouwen misschien nog wel, maar de rest net. Nee. Vrouwen een keer lang leuk wezen natuurlijk. Ja. Nou? Ja, en vrouwen die hebben blijkbaar wel een fascinatie van macht. Ik had de uitdrukking macht erotiseert net uitvoeren. Ja. Dat is een geldend credo. Ja, maar dan ben ik oren dingen die erotiek oproepen, dus dat hij net macht vernedigen. Ja, maar het kan wel helpen. Wat? Het kan wel helpen. Ja, misschien. Dat weet ik nog net. Of dat helpen Je kan. aantrekkelijkheid wordt toch volle groter als je in een machtspositie zit. Nou, nee, in een heel soort gevallen vanzelf net. Nee? Vrouwen die macht hebben, die ben vast net onttrekkelijk voor man. Alleen nog als het al Nee, maar alleen nog andersom. op geld te dwan is of zo wat. Maar oors net. Nee, maar oorzaam wel. Man die macht heeft, ben je heel vaak Ja. aantrekkelijk voor vrouwen. Misschien wel, maar een heel soort vrouwen zo'n zulke man net hoeven. Nee? Nee, dat denk ik net. Er ben er altijd die er wel willen vertellen. Maar, Ik denk dat het andersom is. Ik denk dat een heel soort vrouwen het wel willen en er binnen die het net hoeven. nou, dat denk ik eigenlijk net. Maar ja, Nee? ja ik weet het En net. dat is vrouw, daar Dat heeft er zit, meer dat zit, kijken op een zit. nee, onderzoek. Als mensen met mij op bezoek komen, zeg ik een vraag. Ja. Daar valt het net op machthebbers. Ik val net op macht. Nee? Nee, absoluut niet. Nee. Ben wel op. Nou, als er werk wel op val. Ja, laat ik zeggen, ik kan elk moment nog wel op een man verliefd worden. Ja? Ik laat het nooit merken. Ik ken het flirten, dat ken ik net. Nee. Maar het is voor mij wel een... oh ja, ik vind het nou nog wel prettig. Ja? Ja, zeker. Dat erotische mis ik wel in mijn leven nou. Ja. Maar dat eerlijk dan, ja. Maar erotische gevoelens, die Wat? Die roep ik zelf op. Ja, en ik bedoel, de seks die ken je op een gegeven moment voorbij wezen, maar dan ken je nou wel erotische gevoelens. Ja, zeker. Ah. Zeker. En ben die ik alweer op letterlijk de ideeën of de gevoelens, worden die ik alweer zo Nou, ouder worden? ze worden net minder. Ik mis het wel, ja, wat ik zeggen. Ja. Maar de mensen zullen dat nooit aan mij zien. Dat denk ik net. Nee. Nee. Maar als een jongere persoon erotische gevoelens krijgt voor je, dan zit er ik voor een... Dan moet er wat gebeuren. Ja, nou in Ja. elk geval, ook al is het hypothetisch, Ja, maar ergens ja, zit er ja. iets in van, nou, Ja. misschien kan dat wel. Ja, ja.
En ga je dat ook nog al je 88 binnen? Of, Nee, of nou, gaat dat er al en komt er iets anders ik in plak? onderneem niks. Maar ik ben in heel soort dingen ben ik zo van... nou ja, als dingen me overkomen, dan... Ik reageer heel vaak alleen nog op dingen die me overkomen. Er zijn bepaalde dingen... maar dan moet ik eerst rekken worden ergens terug, dat ik me er even diepje in. Dus er zelf op oog in. Maar voor de rest ben ik wil afwachtend, ik wat dit betreft. En Doet Herman op mij verliefd worden, wist ik net wat me oer kwam. nee? Nee, echt niet. Hoe oud wist je toen? Hoe oud nou? 18 of 19? Ja. Zoiets. Ja. Ja. Ik wist net wat er gebeurt, want ik koer die jongen altijd al. Is het van in de gaten? Hij weer een jaar ouder als ik weer. Ja. Maar, nou ja. Is het snel in de gaten dat er vliegt Wat? op die weer? Nee, het nog wel even worden. Ja, En ja. hij het het ook net dadelijk zijn, maar... Nee. Nee, bij uw bruiloft gingen die mensen, de familie en ik van die festjes maken. Dat Herman treien hier verkering rond en ik twa. Zoiets, dat soort dingen. En de eerste hier is totaal erop. Nou ja, ik weet het wel wat meer weer, maar in ieder geval het nog wel even worden. Ja. Nou, dat kan vanzelf heel eigenaardig wezen. Als iemand die het altijd kennen heeft, of jou al jaren. Ja. En dat hij in één keer dan, ja, net dat ik een soort met hem in contact kwam, dat weet het net. Maar ik kwam wel eens bij haar thuis, zeker wel. Maar, Ja. maar zijn zus bijgelijks wel. Ja. En dat kan natuurlijk. Had het net dadelijk, als van weerskant de vlam in de pas legt, nou ja, dan is het klaar. Maar dat stageert net. Nee. Maar ja, het is uiteindelijk allemaal goed gekomen, dat Ja, wel. gelukkig maar. Ja, het is heel goed uitpakt. Dus, Ja. Maar ook is nog steeds verliefd worden, juist. ja. Ja, zeker. Nou, dat vind ik wel prettig. Ja. Ja. Maar dat ben heel vaak man die 30 jaar jonger ben. Als Ja, dus, het heeft voor mij geen enkel gevolg zit. Dat is alleen nog een gevoel. Ik wil veilig natuurlijk. Jo, ik ben bang te Nou, wezen om afwijs te worden. Nou of zo. ja, dat soort veiligheid zie ik nou ik weer net. Maar, Nee? nee. Nou, is het Maar frustrerend? Is het frustrerend ik dan? ga net zelf op onderzoek uit van of ik in der en der heen of dates of weet ik het wat. Nee, dat zal ik net wat. Maar frustreert het dan? Ik dat denk van, goh, ik zit best nog wel eens mijn erotische gevoelens. Van- Een keer van- verliefd worden. Ja. Maar ja, Nee, ik denk ook dat er... ik denk dat het al een wonder was zo als ik zo'n man zien kom zo. Die bij mij wat wil. Ja. Dat denk ik. Maar dan ben ik een hele leuke man van 88. Vast en zeker wel, maar Ja. hoe ben je verder? Ja, die had prostaatproblemen natuurlijk. Dat, nou ja. die kon je zelf Die moet een fjouwke naakt zo uit de piscine. En nou ja, dat is hoe je elkaar weg kan Dat houden. hoeft ze zelf net, maar dat kind zou wezen. Ja. Ja, uiteindelijk stiert elke man op prostaatkanker, toch? Nou, dat komt vaak voor, ja. Ja, maar dat is echt zo. Ja, dat loopt wel. Als man verder Ja, hè? bij 120 of 140 hier of zo, Ja. stel, zo komt niks, Nee. dan uiteindelijk krijgen we altijd prostaatkanker. Ja, ja. Had ik me al stellen, dat Oh, kan ik ja. me nooit Nou, meemaken. hè? misschien is het wel zo. Dat Ja. wist ik net. Maar, Nee. maar het komt vaak voor, dat loopt wel. Ja. Maar dat is net op rovers. Nee, Toch? nee. Zou je het graag willen? Nou, Dat het een dan zou ik wel het gevoel hebben dat het aan alle kanten goed is. Nou ja, dat mag altijd vanzelf. Maar zou je het graag willen? Dat er die nog een keer ook komt? Een nieuwe liefde? Misschien, ja, misschien wel. Misschien net. Nee. Omdat ik... Het omdat ik gebeurt misschien ik heb het, wel, ja, misschien net, maar was het graag? omdat ik heb dit onderwerp wat dat betreft Ja. uit mijn hals zetten. Dat het gewoon nog reëel worden zal. Dat heb ik uit mijn hals Ja, zetten. maar dat gaat ook net om, als het misschien Maar- wel of misschien net gebeurt, het gaat erom als je het wel of net Als graag mij willen. overkomen zo, dan, nou ja, als ik dat gevoel hier en dat van Westkant, dan wäre het zo. Nou ja, ik zeg nou net als dat gebeurt zo dat ik dan dadelijk nee zeg zo. Nee. Maar misschien wel, dat weet ik niet. Nee. Dat hing het van heel veel dingen af. Ja. Dat is natuurlijk toch een hele andere situatie dan wanneer je jong bent. Ja. Of een stuk jonger bent zelfs. Ja, natuurlijk. Ik moet hier even En een het beetje is ook opdrinken. net zo dat Adi. ik dat nou als een gemis viel. Nee. Nee? Nou, ja, misschien ik wel wat. Ik heb er genoeg geen oorst in alle gevallen. Ja. Nou, Ja. in die zin is het net een gemis. Ik moet het even verwerken, hè? Ja, dat is heel goed. Hoe stel ik een windje? Wat heeft erin? Dit is reet, ik heb ook wiet.
Nou, nee, ik moet dan maar geen wien hebben. Nee? Dat maar net. Nee, dat Iets maar net. oors? Nee, ik hoef, Of was het even sliepen, maar ik hoef eigenlijk niks te drinken. Ik hoef echt Nee? net te sliepen. Nee. Nee? Nou, op het moment heb Ja, ik helemaal prima. net dat gevoel. Dus Oké. als het er is, dan zie ik het wel. Ja, best. Ja. Nee. En als dan, stel dat er ook iets gebeurt, kist dan, of mast dan, is dat nodig, weet ik net, loskomen van Herman? Of kun je dat prima naast Ja, elkaar dat denk ik besteden? wel. Misschien zou dat wel een rol spelen kunnen dat absoluut niet gebeuren zal. Nee, Dat zou heel goed kennen. omdat hij schuldig viel of zo. Ja, die viel ik nog altijd heel nauw. En, Ja. Ja. Dus het zou best kennen. Dus daarom dacht ik niks. Nee, Maar het gewoon letten op bepaalde... Dat let ik zeggen, dus als het boek van die 18 begonnen is... Dat is eigenlijk zodat ik Eerman op de televisie zeg. ja. Die het mij onmiddellijk te pakken hier om zo maar te zitten. Ja? Ja. Ja. Waarom? Ja, type man. Intrigerende man, ja. Echt een type waar Achie op valt. Ja, Waarom? ja. Wat nou? Echt een intrigerende man. En ja. Betrouwbaar, maar dat is het belangrijkste dat. Maar ja, ik vond mooi. Maar ja, wat vind je mooi? Ik vind hele orenmannen vaak mooi als oren. Dat heb ik wel trokken. Maar ze hoeven net echt mooi te wezen. Maar die ik dan mooi vind. En dingen in de gaten hebben. Ja, deze man hier dat ik. Er ontkam hem niks. En ja, dat vond ik dadelijk heel mooi in hem. En als ze wat vregen, dan zei het gauw wat. En dat wie een man, van ik denk, nou, die libbert net oervlakkig. Dat moet het vooral net wezen. En grappig hoeft het ook net te wezen. Als ze geen humor hebben, het ik heel min is. Ja? Ja, dat vind ik wel. Iemand die alle humor mist, dat is dreig, hè? Ja. Dat houdt juist een serieus leven, wat ik toch wel lebje, houdt dat toch luchtvoetig. De humor die erin zit. Ja. En die is just, en dat heeft mijn mem ik heel wat, dat hij dat zegt. Mijn huid wie meer eer van grappen, maar mijn mem die heeft echt een verfijnd soort gevoel voor humor. Ja, die is prachtig. Daar koest Elbern eigenlijk haast al van genieten. En wat is verfijnd? Is dat onderkoeld? Of ja, is dat spitsvondig? En ik denk dat Sjen en tussen meesken wat er dan gebeurde en zo. Ja, dat koest altijd prachtig. Dat Sjen ik had. Ja. En dat was heel leuk. En al die dingen waar die schriften vol van Stefan Usbender, wat ze allereerst zeiden. En dan zeiden de mensen wel, dat herstomen toch. Nou, ik zei, ik zou dit op het idee komen kennen. Nee. Dat een van uw jongens dan zei van... en in alle ernst, ja, hij zei, als een olifant in die auto metneemt, dan moest vooral niet direct de deur dicht doen, zei hij, want dan kan die steert er wel eens tussen komen. Ja, mooi. En zijn zoon, die moest eigenlijk een nieuw hert hebben. Dat was heel in het begin met die transplantaties. En toen hielden ze dat, en hielden ze net hier en toch hielden ze het proberen maar een skiepenhert. En dat weer misderen. En toen zei u zal niet. Nou ja, ze zei dat ze dat nou niet eerst even buiten die man om proberen. Ze zei, waarom bijvoorbeeld niet even in een vogel verschrikkerd? Ja, mooi. En wat is die humor? Hast je een soort humor voor jezelf? Die is al... Nou ja, ik vind eigenlijk een heel soort dingen. En Herman had dat gelukkig ook iets minder sterk misschien als ik, maar wij konden om dezelfde dingen luisteren, ja. Wat voor dingen? Maar wat er dan tussen meesken, wat ze zeiden en wat er gebeurde, en of verhalen van oren, daar kon ik verschrikkelijk aan om luisteren. Als die dat kon, leuke dingen vertellen of zo wat, ja. Ja. En als je dan één keer
Ja, en uw Ben die had dat al eerst, dat gevoel van humor. En dat is geweldig. Ja. Ik zei, het laatste dag het een... Sietse de Vries, die het voordat dit boek uitgekomen is, had er een peteer mij het in de kranten staan. Ja. En toen vertelde ik dat kreeg de dag ervoor, er weer een fjouwer of toevallig fjouwer of zo van die jongens weer bij elkaar in Balzert. En dan, eigenlijk ben ze al hier heel serieus en ik mij dingen wandelen, maar ik zou doen, volgens mij is het, ze beginnen dan over een serieus onderwerp in de vrouw en dan zeg ik, nou, volgens mij is het net mogelijk dat je hem daar 5 minuten serieus over praat. Dat het altijd weer, komt er weer wat geks tussenin. En nou, dan doen we het. Je stond maar op het horloge. Ik zei het net helpen. Nee? Nou, mooi. Ja. Echt prachtig dan. En dat begint dan dagelijks en ja. Maar dat betekent ook weer dat je al die maatschappelijke belutsenis en die drift die je hebt om dingen te bestrijden, dat je dat lieke het ik weer relativeren. Ja. Dat mooi een grap in dit Ja, geval. dat is zeker. Je relativeert het. Ja. Ja, zeker. Ja. Dat is zo. Ja. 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 Ja, dat is heel fijn. Dus, en dat hebben we er ook altijd... ik de jaren met Herman hebben dat er toch wel inhouden. Dan wie ik een vriend die onder ik zei... Eigenlijk heb je hem alle dagen met elkaar ik nog wel laken. Ja, dat is ik zo. Dat hebben we toch wel zo'n dingen. Wie altijd wel weer een gelegenheid om er gebeurde wat. Dan kon je toch wel weer op een lijstje. Ja. Ja, prachtig. Ja, leuk. Maar ja, ik hoef net al die dingen sjen te laten. Ja, dit ik mij genomen heb, maar er is misschien nog wel wat bij was, dan wat zeer worst of net meer. Of praten we gewoon alleen. Wat worst graag zien laten? Nou, of ik het graag sjen laten wil. Dit hing het nou echt. Dit hing het er nou echt van over stoomworst. Oké. Ik heb dus nog wat. Ik heb nog wat tekeningen van Huus Bern. Het eerste wat ik graag zien wil is een. Want die hebben we nog net, jongen. Ik wil graag een foto zien van Herman. Ja, natuurlijk. Was die bij die? Ja. Dan kom ik voor de naast je zitten. Ja, dat moet ze. En die heb ik heb meegenomen dat. Deel uit. Oh ja. Ik heb dat. Daar zit het in. Want dit is een boek van. Tja, dit En die tekening van die band, die moest ja, ik dat zegt dadelijk even een peer. Oh, dat heb ik al die, maar dat is wel leuk even. Ja. Dat is niet omdat het zo mooi is, maar omdat het zo apart is. Ja. Even zien wat ik hier heb. Nou ja, ik heb ook nog met. Hier zit toch alles van Herman bij. Dit is, we hebben in Friesland, in Ljouwert, hebben ik een demonstratie gehad. We hebben Bonn en Amsterdam al gehad. En in 82 hebben we in Friesland een demonstratie gehad. Nou, en er zit hier... daar moest ik een tasprek houden. En hier zit een prachtig forum dat Herman hier in de zeelt zit. Maar diezelfde grote sigaar. Ja, maar ja, hij had ontjun 90 hij had er altijd grote sigaren gesmokt. En toen heeft hij erop houden. Een markante man, ja, zeker. Aggie. Ja. Zie, hier, dit is de oud-strijders, ik zei, bij de demonstratie. Zeggen we er... even zien, ja. En dit is even een apart verhaal. Dat is... Dit is gewoon? Ja, dat is ik straks even. Eerst even van Herman. Hier zit er ik, bij die vlaggen, ja. Maar ik heb ook wel orenfoto's van hem. We hebben een heel soort. Maar dit is wel een apart verhaal. Dit is markant met een hele grote lach, hè? Ja, ja. Echt groot. En hij wie voor alles weer erin. Dat weer prachtig altijd. Hij die oren allemaal. Ja. Daar hoeven we nooit te vragen van was ik maar wel. Nee. Hier zie ik van Boppen al naar de stritten. Ik ben je Boppen. En dit is huisarts wie dat. En die kon alle hier een kaartje kopen voor de demonstratie in Amsterdam. Oké. Kijk een foto van mij. Zit Herman en ik. Ja. Nou, dit is nog een oudere van mij. Oh, maar die hoeft net helemaal aan de kant te komen. Ja. En dit ben mijn huid en mem. Ja. Ik kijk nog een aparte van mijn mem, maar weet je nog wat is? Nou, dit ben mijn huid en mem dus. Ik hoor hem even versje, maar nooit gisteren het. Ja. Maar ik ken nog wel meer van Herman. Maar waar heb ik die nog weer? Maar die oren is zeker.
Ik ben heel... Kist ook goed? Ik ken dat heel slecht. Zei ze, als je dan op je hart of op je Nee, mem liek of zo. Wist dat het? ik lik je meer op mijn huid dan op mijn mem. Oké. Ja. Maar net afgetekend. Nee. Uitgetekend. Nee. Het is net heel duidelijk. Wel een mooie man. Ja. Je En bent een zijn mooie ouder. Dit is mijn broer en ik. Dit is een prachtige foto nog. Dit ben ik en dat is mijn broer en dat is een vriendensie. Mag ik zien? Dit bestaat? Ja. En hier ik. Alle keer in bol zit. Ja. Dit vriendensie, dat... Dus dat had nog voor de oorlog geweest? Ja, zeker. Want, Want ik weer 12 toen de oorlog begon. Ja. Dus ja, dat is voor de oorlog alweer. Dit zo'n beetje op de grens, denk ik. Ja. Maar dit meisje, dat was Nelly Lunter. Ja. En wij zitten al hier op de Beukelskwallen. Ja. En Nelly Lunter, die kregen bij op Sinterklaas in de squam Mhm. een theeserviesje. Ja. En ik dacht, hoe is dat mogelijk? Hoe is dat? Dat zij een theeserviesje krijgt. We wil alle oren alleen nog maar een pepernoten. Ja. Ja. Dus toen dacht ik vind het absoluut net jaloers of zo, maar wel van, waarom zou Sinterklaas dat wel? Maar toen lood ik te vertellen. Ja, ja, Waarom ja. zou die nou haar en die oren al hier net? En bist er ik achter elkaar? Nee, dat soort dingen vregen ik net, Nee. maar dat is altijd bijbleun. Hoe zou dat zitten? Ja. Een theeserviesje. Weer wat. Ja. Ja. Ja, dat soort... De onrechtvaardigheid onrechtvaardig. Ik ken ik wel... van de maatschappij, die Ja. kwam toen al wat licht. Ik kan me herinneren dat ik één keer dat we op basisskwallen, de legere skwallen gewoon, en dat er een stel famkes weer, meisjesskwallen hier en dan, Ja. en een stel famkes bij elkaar. En er weer 2 oren famkes, dat weer van wat wij dan in die tijd dan arbeidersfamkes nemen. Ja. En zij woorden net hadden die mij dienen, die Nee. groep net. Nee. En dat ik erbij steer als boetensteender. Ja. En dat ik dacht, dat ik mezelf stond te vragen of ik er wat van doorde te sissen Ja. of net. Ja. En uiteindelijk deed ik het. Ja? Ja, ik het Oké. zo. Oké. En die 2 famkes die net mij mochten, die werden mij totaal net dankbaar hoor. En de rest ook niet. Dus het helde net wat uit. Maar Nee. ik weet wel de oorwinning dat ik dat zijn hier. Oké. Van, Ja. waarom maaien die 2 nou net mij? Nee. Ja. En had ik antwoord gekregen? Nee, ik denk het net. Nee? Nee, ik kan het net herinneren. Oké. Maar dat kan ik kwijt wezen. Ja. Maar alleen nog de strijd die ik maar mezelf hier van zit ik het nou of zit ik het net. Ja. Wat zie ik eens nou op? Dat zie ik die zo zien laten, maar ik weet even net ook hem hier ha. Maar dit weer nou... ik zal dadelijk nog even wat... Ik zit eerst wat zien laten. Ja, Ik wist wat mij opviel Nou is, ja. in de voorbereiding. Ik ben een goed voorbereid journalist, dus voordat ik ben een goed voorbereid journalist. Ja? Dus voordat ik Aggie van der Meer interview, dan kijk ik even. Ja? Dus het eerste wat ik doe, is dat ik google. Ja? Dus ik tik die namen in. Ja? En dan zie ik een aantal afbeeldingen. Ja, die staat op mijn website, ja. Ja. En die. Ja. Ja. Die staat er. En die. Ja. En toen zag ik even verder. En ik vind het als nou, dus is een markante, Kop. uitgesproken kop. Ja. En een intrigerend gezicht. En een, hoe mag ik dat nemen? Een gedreven uitstraling. Ik wil net zeggen streng of hut, maar wel, Gedreven. eigenlijk ga ik het nou wel Ja. zijn. Maar het meer, maar Ja. voortvarend. En Ja. dan zag ik een orenfoto en die ga ik even apart hellen. Van die mooi Herman. Herman. Ja. Prachtig net? Een fantastische kerel. Ja. Ja. Fantastisch gezicht. Ja, En ja. helemaal nooit mij die oren zien Ja, naast. ja. En hij weet al net meer goed, maar... Nee, dat zag ik daar ik. Ja, ja. Dat is de Ja, Jenny in prachtig. zijn uitdrukking. Ja, ja. Maar ik zag dat ik een volle zachtere vrouw was op die Ja, orenfoto's. die zak ook, ik weet het. Ja. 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 Dat is ik zo. Ja. En gelukkig Dat is maar. trouwens zo mooi. Ja, Ja, dat is een hele mooie foto. Vond ik echt heel mooi. Ja. Ja. Ja, ja. prachtig. Is dit wat ik vind cool op internet, wie dit de laatste of de enigste Ja, dat is, recente foto ja, van dat is Herman? een hele... ja,
Ja, ik zou het net precies zeggen, maar je kent het ik wel schijn. Ja. Het is al net meer goed met hem. Nee. En dit vond ik op een website van, volgens mij Pastoor van der Wal. Oh, dat ken wel. Pilgeralmanak. Ja, dat ken En wel. daar is die Ja, een gedichtje bij. ja. Dat is ik zo. Hast u dit schreeuwen? Ja, dit was de schreeuwen. Die naam zit eronder. Ik weet er niks meer van, maar ik weet wel dat er dat dien het. Dat zij er doen, ja. De hele goorden van Aleren komen in het laatste dagjachtdel. Verlen het loon van belofte, daven het vuur op een berg. Verlitten de krieten, schijnt het spul. Het stofgoud verwaait door de wien. In het waaksend skaat jocht er haar jonge famkes leer. De rook van almeend gas, de smaak van de verpatte appel. Kersen om 2 eerkes, skulpjes in zijn hoorn. In het laatst lucht brengt zij hem naar de warmte die nog toevert in haar hoofd. Een schoolplakje in de nekende nacht. Ja. Dat vond ik... Ja. Mooi, dat plaatje erbij. Ja. Heel mooi. Ja, dat is ook zo. Echt heel mooi. Ja. Ja, en dat is aan Jan van der Wal te danken dat het hier nou zoals is. Ja. Ja. En dat wij hier nou zo show. Ja, Ja. dat is toch prachtig? Maar wat was toch een enorme liefde voor die man honger haar? Wat? Wat was toch een enorme liefde voor die man honger Ja, hij weer geweldig. Ja, hè? Ja, echt. Echt. Van dan weer er al met goed met. En dan, hij wil altijd, ik zeg wel eens, wat wij er om te tanken hier, dat wij in zo'n grut huis wennen. Ja. Dat we net in Lidskemmerke altijd te jaren zitten. Nee. Hij hier altijd wat het wan. En altijd, de laatste jaren deed er niks zoals met bladen, vijf, wist wel van de ene. En dan Ja. op platdak, en daar zeggen we op uit, maar daar zie je dan een bak. Ja. Een drinkbak met allemaal potten erop. En dat is voor de eerste volk donder. Dus Ja. dan keer je op stritten van de ene borvrouw naar de oren. en dan wie ik de stad in West-Begelieks. En dan Ja. kwam ik weer waarom. En dan zeg het. Als ik mij dan zeg, dan gooi je de bezemdel. En dan zei je, kom om in het. Mooi. Ja. Mooi. Ja, dat weer Wist ik bang dat ze herinneringen kwijtrekkers gaan de waai aan hem? Nou of ja, net? misschien wel. Want Liekers, wat ik nou in die draaiboeken van de 80er jaren schreef, daar wist ik helemaal niks van. Nee. Meer van dat ik dat dien hier. Nee. Nee, helemaal niks. Nee. En nou ik het weer lees, ja, dan stiet er zo'n verhaaltje in. Wij hielden het altijd verschrikkelijk druk vanzelf. Want we moeiden dus ik hoor al nog maar, nou ja. En dan zullen we toch nog een dag in de vakantie naar de Weerrim. Mhm. En dan eigenlijk slagen dat net terug, die zondag. Dat heeft er wel een wollet net. En we hielden geen spul, maar dat was eigenlijk net een soort oor. En Nee. dan heb ik ervan opgeschreven van als we orenmeesters zien heen, niet de zondag sadien als wij dienen, Ja. dan zullen we zijn her, nou dat ze er nou net wat meer van meidje. Ja. Dat kan ik nog eens zien. Ja, Ja, dat is dan wel leuk. verleden dagen. Ja. Maar dit was, dit weer Lokshin, deze man, dat weer een secretaris is van de Russische Vredesreer. Ja. Dat weer in de tijd van Gorbachev. Ik ben heel dom. Ik had zo aan heen gezegd. Dit best al? Ja, Ja, hè? Echt? Ja. Oké. ja. Ik zal er wel even op zetten. Ja, dat ben ik. Ja, als het al ja. twijfelt. Ik weet Ja, het. dit ben ik. Oké, ja. Ja, maar hier herken ik die. Daar heb ik Ja, iets dit ben meer ik. moeten maken. Ja, Oké. toch is het zo. Oké. Dit is een meisje uit Letland. Ja. En dit is En dit weer Herman. een Rus, waar dat is? Sorry. Dit is Lokshin. Ja? En dit is Herman Brouwer. Ja? Nou ja, en dit is een famke dat uit Estland of Letten, weet ik Ja. niet meer. Hij wil Lokshin. En hij was secretaris-generaal van de Russische Vredesreer. Ja. Er is toen een hele groep communisten is toch het IKV uitnoegen, Ja. landelijk ergens. Ja? En daar gingen wij ik heen. Ja. En we moesten met die mensen in gesprek komen. En dat deden ze doen. Hadden ze betocht, de leiding van die geerkomsten, van het zo een Socratische oplossing was. Dus Ja. maar zien wat er gebeurde. Ja. Er gebeurde helemaal niks. Nee. En dat hebben ze heel lang volgehouden. Dat er helemaal niks gebeurde. Wat zie ik weer op te fretten daar. Enfin, uiteindelijk is het... Ondankbaar een minute. Nou, maar het kan van u zeggen van, nee, wij zijn niks, zij zijn niks. Nee. We wisten net hoe te beginnen. Nee. En ze werden al lelijk, want wij sliepen daar gewoon in Noord-Kleester en in zo'n cel. Sliepen, ieder kreeg een cel. Nou ja, zij woonden in verwachten dat we 5 sterren hotel voor haar reserveerd hier. Nee, dat hier we net en we werden net van doel om dat te veroordelen. Daar werden ze lelijk op. Het was dus een veel grote groep als alleen nog deze. Maar en toen heb ik die meesten uitnodigen, een stuk wat, hij wilde dus de secretaris om naar Friesland te komen. Ja. En toen wij heen
in de tijd al Duke de Graafse vier kregen dat Friesland begon met en dat is op zich ook een prachtig Die verhaal. wie toen nog geen staatssecretaris? Nee, die weer toen nog gedeputeerde. Ja? Dat Friesland een eigen vredes- en veiligheidsbeleid hier. Dat hier wij kregen, dat de hele provincie die dat hier. Dat hier wij dus van elkaar maken. Dat hier, dat wie Dat hier- zinvol. En dat weer zij maar eerst, Oké. Duke de Graaf. Ja, ja. Ja, dat is prachtig in. Maar wat is- is dat voor zin dan? Wat? Waarom had Friesland een eigen vredes- en Nou, dat veiligheidsbeleid? vonden wij. Die kon, dat beschreef vredesonderwijs en Ja. contacten in eerst Ah, oké. in Ja, ja. Duitsland of zo, nou ja, dat soort dingen. Ah, Oké. En nou. En dus ik dacht dat we met de Sjen we zwekje in, maar toen weer we intussen een nieuwe deputaire, dat we mevrouw Brandenburg, Ja. Akke Brandenburg. Ja? En ik zei, ik ging naar Akke Brandenburg, ik zei, wij Jim hebben vredesbeleid. En zou dat nou net mooi wezen om die mensen in het provinciehuis, dat wij daar die mensen ontvangen mochten. Maar uiteindelijk mocht het IKV daar de delegatie ontvangen. Maar, alle partijen waren erbij, Ja. van dingen, maar wij hier de leiding. We Ja. hebben er nog speciaal in bij uitnodigen, want het moest al hier in het Engels. En zo goed vertrouwen bij u er net maar, dus er kwam dan een Engelse docent bij. En al die partijen. En nou ja, Piet Jong Sikkema zei, Joert is het IKV de baas in Friesland. Ja, dat weer ik prachtig. Nou ja, Sanjoen, ja, eigenlijk kost niks met die mensen hier. We konden net echt maar praten. Van, ik weet nog wel dat Benter Veer, dat weer dan de vastzitter van het IKV, die had nog mij een heel skoft mij een praten over, want toen weer kreeg die Russen in Afghanistan. Ja. Je had je En, 80 hoe ongeveer, onzin dat of was kijk dat ervoor. ze dat deden. Nou, toen kwamen ze nog even wat echt importeren, die twee mannen. Ja, ja. En, ja. Maar dan dat het hele pad is van... uiteindelijk kwamen we wel los allemaal op daar in Friesland. En dat ik toen toch die mensen van Rusland... die passen precies in het oer en werk begrepen ze elkaar, het CDA en die Russen. Ja, Die ja. begrepen elkaar. Oké. Het was heel apart. Omdat CDA'ers Ik weet het net, maar zo weer het. pragmatisch binnen, pragmatische machtspolitici binnen. en ook net meer dwan dan dat je kennen vanzelf. Ja, ja. Lietse stapjes. En deze meesten, die moesten ik nog loskomen uit een oud stramien vanzelf. Ja, want, ja, ja. Zoiets weer. Het weer heel apart. Oké. Dat iets waar partijen elkaar voelen. Ja. Maar dat zou ik iets wat niet hoe begon, over die ondankbaarheid dat ze net in een 4-sterren hotel zitten. Zie je het? Wat? Ja, daar willen ze toen wel doorheen, want we hebben ze net tajoen, dus nee. Nee, maar dat vind ik vol en interessanter. Want dat zou ik iets over dat je altijd volle, had je in helpen, of maar de beste bedoelingen, je volle dan ik dat hij dankbaar is. Als hij net dankbaar is, Nee. dan viel hij ontzettend besodemieter. Ja. Ja. Dus helpen had ik een heel sterk egocentrische kant. Hè? Want Wat? helpen had ik iets egocentrisch. zonder meer. Zonder meer. Ja. Had een enorme Ja. wederkerigheid. Want Ja. als je die dankbaarheid net krijgt, Nee. dan staak je die help ik ogenblikkelijk. Ja. Zoals dat soort dingen lust het heel nauw hoe dat gaat. Ja. Van, zoals Maar iemand- zelfs helpen is dus helemaal uit onbaatzuchtig. Ja, nee. Zelfs helpen. Overal, eigenlijk zit alles over alles aan kant. Ja. Zonder meer. Ja. Ja, daar ben ik echt van uitzoeken. Ja. Ja. Zoals het bij Grieks, wat ik vind altijd van... dat een die verliest, die moet je echt net onderschatten. Wat voor gevolgen dat hebben kan. Nou is het ene verlies, als ik verloor mij een speeltje wat voor mij is band, dan ben ik altijd blij dat ik verlen hier, want ik voelde niks aan, wist wel, ik deed dat wel maar, Ja, maar, dus ja, dan ja. is het net slim. Nee, daar wordt ze ook gauw mee ophouden met die Mooi. flauwekul. Ja. Maar dat weer net wat steeds wordt, dan zou het verliezen. Nee, nou ja, dan denk ik, dat mag net onderschatten hoe dat omkomen kan. En wat dat voor gevolgen had kan. Als in oerlis mijn mensen niet verschillende standpunten hebben. Ja. Nou, dan, Ja. dan kan dat... en dat... laat ik zeggen, als er ergens mensen voor werven wordt in een groep, die er meeskippelijk ergens voor inzet. En diegene die er nou
die het er misschien op zelf wel mee eens is, omdat het dan met de geen nog toen had. Mhm. Die vindt heel gauw argumenten waarom het eigenlijk beter is om het net te doen. Maar één keer, want die volg ik even net. Nou, we hebben een groep mensen. Ja? En we zullen zien of we met elkaar een stel eruit vinden die een activiteit opzetten willen. Ik zeg maar wat ergens maar beginnen willen. Ja? Er is iemand die dat wel snapt en dat eigenlijk ook wel willen zo, Ja. maar er zelfs geen nocht op had. Nee. Die vindt heel gauw argumenten waarom het beter ik net terug gaan Ja. kan. Ja, die snap ik. Ja. Nou, Maar dat is net verliezen. nee, dat is ik iets waarvan dus het standpunt van nee, als er wat met je gebeurt, nou hij verliest net in die zin, hij kan het maar doen en eigenlijk zonder het doen maar. Dus het valt hem van hemzelf misschien wel au. Ja. En dan is het handiger als we het alleen net doen. Dan wordt Nee. er net mee Nee. geconfronteerd. Nee, de weg van de minste weerstand. Ja. Verliezen is Ja. voor een schreeuwer of voor een verhalenverteller vaak vol interessanter als winnen. Ja, Een verliezer is een volle interessante tuurlijk. personage als een tuurlijk. winnaar. Ja, tuurlijk is dat. Ja. Ja. Ben die personages vaak verliezers of winners? Wat? Ben die personages vaak verliezers of winners? Nou, het kan bij mij nooit al te slim wezen. Nee? Nee. Nee. Hoewel het boek wat ik nou schreef, zo die ene man, die de meeste, de grootste van de groep is in die familie. Die het echt macht hebben wil, die zoekt nog wel, maar ik ben nog net klaar met het boek, dus die zoekt nog wel eens het echt heel dal verliezen kennen, ja. Nou ja. Ja, dat zou heel goed kennen. Ja. Maar Clausie het wel eens zijn, in die boeken zit ik altijd nog wat veiligs, zei ze. Ja, ja. Omdat de Dat verliezer vond ik wel nooit heel helemaal apart- onder Dat het vond ik zit. wel heel apart dat ze dat zei, want ik schreef net speciaal boeken om ze veilig te houden. Maar het komt net heel gauw tot geweldige uitersten. Waarom net? Nou, daar heb ik dus jij net bij nagedacht, maar zo gaat het. Dat wil ik dus eigenlijk net. Eigenlijk heb ik nog iets heel naïefs over me. Als ik een boek lees of een film zag, laat ik zeggen, er is een huwelijk tussen twee mensen. Dat is weet hoe vaak vanzelf in films zag. En dat is aanvankelijk heel goed. Dan wil ik eigenlijk dat ze bloot. Dat was het begrutje maar de verliezer. Ja, eigenlijk wel. en dan maak ik op Dat is net zo'n mezelf- goede eigenschap En van dan een maak ik op schreeuwer. mezelf lijstje. Ja? Ja. Maar dat is dus net een sterke eigenschap van een schreeuwer natuurlijk. Nee, Dat die, daar hoor ik me dan ik net over, maar toch... maar daar is de moeite mooi. ja. Ja, hè? Ja. Oké. Wat grappig. Ja. Vooral als ik het dan een aardig stel vind, wist wel. Ja, ja. Stikken. Ja. Of werd ik absoluut net schenken in films, zei ik, misverstand. Dat het weet hoe lang teruggaan kan. Dat ze net terug hebben hoe de dingen echt zitten. Ja. Werd terug van alles tussen mensen misgiet. Ja. Daar kijk ik helemaal net hoor. Omdat ze dan zelf denkt van, kom op idioot, Ja, ja. sukkel. Ja. Ja? Ja. En wat doet dan? Griep dan in als schreeuwer? Nou ja, het moet net een gek worden. Nee. Nee. Maar als ik het nou leuk Maar dan vind... begin ik maar Klaus wel te snappen dat hij soort van, ze gaan wat veiligs, die Ja, boeken ja. van die. Ja, dat is ik wel zo. Dat Ja. dan, en net als nou in die 18, dan vind ik dat zelf heel leuk, omdat om er een vriendschap ontstaat te leren tussen die twee mannen. Ja. En dat vind ik leuk om te doen. Ja. Dat wil ik dan niet graag. Ja. En dat maak ik net oerdreun. Het is meer het oorjan, die kant gaat het uit, maar dat vind ik leuk om te doen. Ja. Ja. Ik om dat zo langzaam ontwikkelen te leren. De Horst dacht ik, toen ik de 18 liet, ik heel erg van het bouwen van constructies. Ja, dat Want is het is een heel geconstrueerd boek. Ja. Waar ik op, nou ja, alleen al die 18 Ja. personen nu dat politbureau. Ja. Die het alle jaar een functie en een rol zien. Ja, dat weer bij dit boek, laat ik zeggen, dit boek heeft dat sterker, dat constructieve, als nou wat boek wat nou bij Grieks komt. Ja. Dat is heel oors, er komen volle meer verhalen in voor, van Ja. wat er in die familie gebeurt. En wist je net bang dat die constructie te bot ten koste ging van de emotie in het boek?
Nee, maar ik vind dat het in dit verhaal past. Ja. Toch die communistische invloed. Ja. Dat weer net leuk en dat weer net gezellig. Nee. En dat weer ik vast net zo. Nee. In het Nee, maar wat mij opviel, maar ik heb me al ontdekt, hè, dat ik zei